natuurlijk. Hallo allemaal, welkom, hi. Hier is nog een plekje vooraan voor de mensen die nog een plekje zoeken. Er staan dus heel wat voorbij. Welkom allemaal, we gaan zo meteen beginnen. Stipt 8 uur. En dit is tweetalig. Dus sommige mensen spreken Fries, sommige mensen spreken Nederlands. Als u nu Nederlands bent, of Nederlandstalig bent en u spreekt geen Fries, kijk iemand aan die Fries lijkt. En die wil misschien wel even helpen met vertalen. Bent u Pinio Fries en Kinio in Holloos, zoek er even in je oor met een Holloos fietsje en misschien wil je dan wel een paard helpen. En het is altijd een goede traditie, bij Even Up dat u zelf ook mee mag doen en mee mag praten. Dus bij elke spreker, als je denkt ik heb een vraag, stel hem gewoon. Doe dat, want nu kan het. Kijk maar een paar duizend mensen, dus wat maakt het uit. De mensen van de baan komen gewoon langs met een mobiel pinapparaat en een dienblad. Dus u kunt gewoon ter plekke aan tafel bestellen. Nou, we gaan zo meteen beginnen. We beginnen ASMR. Mooi dat je nooit, hè? Dat ziet er prachtig uit. En wat vind je van Stoet en Smoel? Lekker, hè? Nou, ik ben onder eind ben die plek nog een keer. Dus heren, bedankt voor vast. Dames en heren, zometeen nog 10 seconden. Ja, goeie allereerst. De meesten die het mij zeggen via de omroepstream of via Facebook. Welkom bij deze Iepen Up Live. Het thema is festivals. Dan weet je al druk kletst met al je mensen die gek zijn op festivals. Dat zijn gezellige meesken. Welkom allemaal, iedereen die kijkt op de stream. Ik zei net al, er wordt lekker gekletst hier. Festivalmensen, allemaal gezellige mensen. Want het thema is, Joert, deze keer lang leven festivals. Zat je misschien al jou wel weten, zitten de festivals zo nou en dan een beetje in de kniepen. Omdat buurtbewoners het wollen of net wollen. Of omdat de gemeente een beetje heen en weer giet. Of omdat festivals groeien wollen en ben we er eigenlijk wel klaar voor. De laatste tijd zitten de festivals een beetje in de knijpen, wou ik al bijna zeggen. Zitten een beetje in het hoekje soms gedrukt, want ze willen groeien. Ze willen in bepaalde mooie terreinen willen ze een festival organiseren. Soms zijn buurtbewoners daartegen. Soms heeft de gemeente zijn zaken niet op orde. Of kan niet sneller dan dat ze zouden willen. Maar festivals betekenen volle meer. Festivals betekenen veel meer. Voor sommige mensen is festivals binnen echt een levensstijl, een levensstijl, een lifestyle. Dus we kennen misschien al wel de bekende festivalboeren die het vaak op televisie binnen en het wut vieren. Maar eigenlijk binnen er honderden in Friesland, honderden festivalvrijwilligers. En daar willen we eigenlijk wel even mee beginnen. Dus wij gaan 2 van die onzichtbare krachten, helden, zoals wij ze nemen, hebben we volgen. En die hebben we even een lied portretteerd. En dan beginnen we met Eugène Leeman, Chauffeur to the Stars. Als jou Ian handshake wij wijzen wollen van beroemde meesken, jou dan Eugène een hoorn. Als u 1 handshake weg wil zijn van hele beroemdheden, geef dan Eugène een hand, want hij heeft ze allemaal bij de hand gehad. Slayer, Megadeth, nou we horen straks nog wel wie meer. We hebben Eugène even gefilmd in zijn natuurlijke habitat, zijn Mercedes. Sci-fi, City Rock, Into the Grave, Into the Void, Dokkum Open Air, Veenhoop Festival erbij. Ja, het zijn nog wat festivals. Ik zeg het wel eens tegen chauffeurs die net beginnen of vrijwilligers die net beginnen van als je eenmaal het hebt gedaan als medewerker, zeg maar, wil je eigenlijk nooit meer als publiek naar een festival toe. Dus ja, we leveren ze hier af op het moment dat ze moeten optreden. En we rijden ze ook van het terrein naar de hotels, ook vaak tussendoor. En vaak de dag daarna, 's ochtends halen we ze weer op.
En brengen we ze naar onder andere Schiphol of waar ze heen willen. Nou, hier wordt het podium vaak opgebouwd. Een band als Slayer of als een Megadeth of wat dan ook moet vanuit hun busje rechtstreeks bijna het podium op kunnen stappen. Wat zou jij zijn zonder deze rijdersklussen? Ik zou me een heel stuk ongelukkig voelen. Ja. Ik zou echt iets letterlijk missen in mijn leven. Ik zou blij zijn als het losbarst. Bovendien, het voerbakje begint weer een beetje te groeien. Dus. Hartstikke bedankt voor je tijd. Oké, hoi. Ja jongens, applaus voor Eugène. Hij is hier. Eugène, ga eens even staan. Kom eens even bij mij staan. Zo, dan kan iedereen zien. Ja, je hoeft je jas niet gelijk aan te doen hoor. Nee, ik laat maar. Nee, kom eens nog een beetje meer mij eens kijken, want dan kunnen mensen, iedereen kan jou daar zien. Eugène, jij zei, als ik dit niet had, was mijn leven een stuk minder leuk. Maar het is toch gewoon de hele tijd als een gek heen en weer rijden en weinig slapen. Wat is daar nou leuk aan? Het leuke is dat je een leuk feestje kan neerzetten voor mensen. Je loopt heel veel tegen problemen aan wat je op dat moment moet oplossen. En als dat allemaal lukt, dat geeft een geweldig gevoel. En ja, de onderlinge sfeer onder de medewerkers is natuurlijk geweldig. Ja, want jij bent niet de enige chauffeur. Hoeveel chauffeurs bij een gemiddeld festival rijden er rond? Ik heb meestal rond de 10 man heb ik aan het werk. En deel jij ze ook een beetje in en probeer het allemaal een beetje te regelen? Ja, ik krijg van tevoren vertrekdata en aankomstdata en alles. Dan ga ik een schema maken, deel ik de vrijwilligers deel ik in. En overdag als het rijden er is, dan ben je constant aan het aanpassen. Omdat er willen ze een artiest naar het hotel tussendoor. Of ze willen eerst ergens anders heen. Of naar Pieten. Of af en toe de koffieshop natuurlijk. Kijk eens, wie heb jij zo al naar de koffieshop gereden? Ik denk zo'n beetje elke grotere metalband die er is. Maar ja. Vragen ze dan ook aan jou, welke wiet moeten wij kopen? Nou, we hebben zelfs een band gehad die wel graag een kilo wiet hebben. En welke band was dat? Dat was een metalband. Maar welke? Ik noem geen namen. Eerste letter. Een E. Een E. Goed, Paul van Berlo zit daar. Die gaat nu heel hard nadenken welke band dat was. Paul van Berlo van Into the Grave. Of willen mensen met je op de telefoon kijken? Alle metalbands met een E willen we zo even weten uit de line-up. Zeg je dan van dat is een beetje moeilijk of zeg je ik kan het regelen? We proberen zoveel mogelijk aan de wensen natuurlijk te voldoen. Maar een kilo wiet? Nou, kilo wiet wordt wel erg lastig, maar we kunnen meestal wel iets regelen. Krijgen die mensen iets mee van de omgeving of waar ze überhaupt zijn? Dat ligt een beetje aan de band die je hebt. Heb je de echt hele grote namen, die zitten backstage toch wel behoorlijk beschermd. De iets kleinere band, zeg maar, die willen zelf ook nog wel eens door het publiek heen gaan. En als ze een dag van tevoren aankomen, willen ze nog wel eens op stap. Dus dan gaan wij als chauffeurs ook wel met ze op stap. Laten we ze de stad zien. Dus de kleinere bands krijgen echt wel wat van de stad mee. En hoe is dat contact voor jou als chauffeur met hun? Kijk je ook tegen ze op? Nee. Dat is juist het leuke ervan. Omdat je juist met ze op pad bent als chauffeur, maak je ze als mens mee en niet als artiest. En daar zit soms een heel groot verschil in. Leg eens uit. Neem een band die op een podium een enorme show neerzet. Ontzettend met het publiek speelt. Hele grote lichtshows en alles erbij. En dan maak je ze mee als mens zelf. En dan zijn het hele bescheiden, stille mensen. Dat is een heel groot contrast. Ja, geweldig. En wat is nou de kick ervan? Want van al die festivals zie je natuurlijk geen fuck. Maar je krijgt wel iets mee natuurlijk. Maar de kick is eigenlijk dat je een festival toch weer neer kan zetten. Dat je het publiek een ontzettend plezier kan doen. En ik zeg altijd maar zo, als de chauffeurs van mij tevreden zijn, de artiesten zijn tevreden en de organisatie en het publiek, ben ik ook tevreden. Moet je ook afkicken aan het eind van het festivalseizoen? Ja. Hoe doe je dat? Gewoon maar mensen vragen of je dan met ze naar de koffieshop mag rijden? Of, Dat is heel veel auto gaan rijden naar Schiphol om de weg niet kwijt te raken. Maar nee, het is inderdaad vaak een paar weken daarna ben je wel even aan het uitrusten en moet je je lichamelijk weer een beetje, zeg maar, oprapen. En in het najaar heb je ook weer wat festivaletjes, toch? In het najaar hebben we ook genoeg festivaletjes, ook hier in Neushoorn. Dit is vrijwillig. Dit is niet echt een baan. Wel kan je al je talenten erin kwijt.
Is het ook gewoon voor je... want werk jij overdag? Nee. Door omstandigheden kan ik niet werken. En is dit dan ook de kick om ook gewoon mee te doen met mensen die werken? Want thuis zitten is ook maar zo natuurlijk. Ja, dat ook natuurlijk. Voor mijn sociale contacten is het ontzettend goed. En ook met de interactie met mensen. Want ik ben iemand die heel snel zeg maar in zijn god terugduikt. Dus daar is het wel goed voor. En ja, het is natuurlijk ook gewoon geweldig leuk om te doen. Het is, je bent constant bezig. Je loopt altijd tegen andere dingen aan. Je krijgt soms de gekste verzoeken ook van artiesten. Dat je echt, daar kan je een week over nog in een deuk liggen. Eén voorbeeld dan nog om af te sluiten. Die kilo wiet komen we achterop. Paul zit van zijn telefoon. Nou, we hebben ook wel eens een artiest gehad die wilde van een bepaalde lengte wilde die veters hebben. En die moesten een bepaalde dikte ook hebben en een bepaalde kleur. En ga dan maar eens zoeken. En we hebben al eens een band gehad die wilde een speelgoedsetje hebben van een ridderset. Met een zwaardje en een helmpje en zo. Nou, Moet een metalband zijn geweest. ja. En ga dat maar eens zoeken. Nou, jij weet het te vinden in ieder geval. Dus, dames en heren, dit is een van die stille krachten achter het festival. Sjeest de heel Nederland terug. Een dik applaus voor Eugène, zoek je zeggen. Geweldig. We hebben nog even naar Paard West. En hem misschien wel een van de meest bekende... daar is hij al. Een van de meest bekende festival... Ja, het is niet eens meer een tijger. Het is gewoon een dinosaurus, bijna. Een dinosaurus-tijger. Aage, wie kent hem niet? We gaan even kijken. Dat is een beetje die festival move, zeg maar. Die festival move? Altijd, ja man, altijd haast hebben. Altijd shit moeten fixen. Daarom loop ik altijd heel snel. Ik heb altijd een doel. Ik denk dat dat het is. Het is een jaar of 6 geleden dat een vriend mij vroeg van... zou je niet een keer een avondje achter de bar willen helpen? En ja, zo ben ik er eigenlijk een beetje ingerold. En toen merkte ik dat ik het eigenlijk gewoon heel leuk vond om te bouwen aan iets. Om met een groep mensen iets neer te zetten, zeg maar. En dat gaf me gewoon heel veel energie. Wat voor soort vrijwilliger ben jij? Hard werken en doen wat er gedaan moet worden. Ja. Ja, zo simpel is dat eigenlijk. Ik kan er nu een heel verhaal van maken, maar je maakt het mogelijk, zeg maar. Dat mensen daar op die manier van kunnen genieten, zeg maar. En zich even geen zorgen hoeven te maken. En ja, het gewoon met z'n allen toewerken naar één punt, zeg maar. En dat alles dan in één keer bij elkaar komt. En dat het klopt en werkt. Ik denk dat het voor een samenleving heel goed is dat mensen samenkomen. En ook mensen die elkaar niet per se kennen, weet je wel, maar wel gewoon plezier maken met elkaar. En dat faciliteer je graag? Ja, dat vind ik echt, ja, dat geeft me wel een kick. Aage Dijkstra, dames en heren. Applaus. En hij is hier. Kom er maar even bij, Aage. En kijk, daar is de camera, dus dan gaan we even zo staan. Dat iedereen jou ook kan zien. Hey Aage, jij zegt... het is zo fijn als je dan mensen bij elkaar brengt... die elkaar misschien noodzakelijk niet kennen... maar wel heel veel pret hebben. Leg eens uit, ja, wat zie je dan en wat is er fijn aan? Mensen komen bij elkaar, zeg maar, wat ik al zei, mensen die elkaar niet kennen. En je ziet een bepaalde energie, zeg maar, loskomen tussen die mensen. Waar op het soms bijna lijkt alsof ze al jaren vrienden zijn. En ja, dat, zeg maar. Dat vind je mooi. Ja, vind ik prachtig. Hoe voelt dat? Poeh. Ja, gewoon, ik ga ervan glimlachen, denk ik. Zoals nu? Ja. En even op een rijtje. Welke podia, festivals, gelegenheden ben jij allemaal te vinden het komende festivalseizoen? Oh, jeetje. Welcome to the Village sowieso. Doe ik heel veel. Sci-fi ga ik naartoe. Oh man, ik weet het nu niet eens allemaal. Ik sta er ook niet zo heel erg bij stil eigenlijk. Wat het allemaal is, heel veel. Ik denk wel een stuk of 30 dingen in een jaar of zo. En je zegt dingen fixen die gedaan moeten worden. Maar
betekent dat jij inmiddels zo ervaren bent dat of het nou een verstopte wc is, of een artiest die te laat is, of muntjes die weg zijn, maakt niet uit. Stuur Agen erop af en het komt goed. Ja, die ervaring, dat mag iemand anders zeggen. Maar dat het goed komt, ja, daar durf ik mijn handen wel voor in het vuur te steken. Maar dat is toch best een hele ingewikkelde situatie. Er zijn duizenden mensen publiek. Er zijn shows. Mensen hebben drank op. Het zijn grote terreinen. Heb je dan een soort motor in je hoofd van denken en doen die continu draait? Ja, alleen maar. En je weet nooit wat er gaat komen. Dus je moet eigenlijk altijd aanstaan. Hoe voelt dat altijd aanstaan? Vermoeiend. Ja, want als ik naar festivalfoto's kijk, zie ik ook dat als er een afterparty is of er wordt 's nachts nog gedanst, sta je daar meestal ook tussen. Dat klopt, ja. Ja, ik hou ook wel van een feestje. Nou, wie niet? Ik neem het je ook niet kwalijk, maar bijvoorbeeld zo'n Welcome to the Village, dat is hoe lang opbouw? 2 weken. En dan festival is hoeveel dagen? 3. En afbouw is? Een week. Dus zeg maar, je bent bijna een maand onder de pannen. Zo. Hoeveel slaap heb je dan in die maand? Nou, ongeveer 4 uurtjes per nacht. Dus 120 uur slaap op al die dagen, dus 30 keer 20 is 600 uur wakker. Zeg ik dat goed? Ik denk het wel, ja. Wauw. Lukt het dan nog met... hoe kik jij af? Vroeg ik ook aan Eugène. Slapen. Heel veel slapen. En ja, gewoon met heel veel plezier terugkijken op wat je eigenlijk gedaan hebt. Ja. En als mensen twijfelen over of ze iets vrijwillig zouden moeten doen op een festival, hoe zou je ze overtuigen? Om het wel te doen. Of niet te doen trouwens, mag je zelf weten. Maar... Nou, ik vraag ze altijd waarom ze het niet zouden willen doen. En ja, aan de hand van wat ze dan zeggen, het gaat vaak... Nou, gaan we even proberen. Nou ja, maar dan kan ik niet feesten. Ik kom daar om te feesten, niet om te werken. Nou goed, als je vrijwilliger bent op een festival, draai je vaak maar 1 shift. En daarna ben je gewoon vrij om je te bewegen over het festival. Oké, goed. Even wat anders. Ja, maar ik heb geen zin om wc's schoon te maken. Ja, dan kun je ook wat anders doen. Oké, ik kan niet tappen. Sorry? Ik kan niet tappen. Dat kunnen we je leren. Nou, geweldig. Ik ben om. Dames en heren, Agen Dijkstra. Applaus. De festivalheld van Leeuwarden. Nou hebben we van Agen Jet. Nu hebben we van Agen gehoord. Maar ik wil ook wel even van u horen in de zaal. Van Jim in de Zeel. Maar daarvoor gaan we eerst een onderzoekje doen. En dat betekent dat u even uw smartphone mag pakken. Die heeft u vast. Ja, leuk. Hier zijn allemaal enthousiaste kinderen. De telefoon mag wel. Oké. Nou, u kunt hier op het scherm zien. Ga naar menti.com en gebruik de code 53082. Dus ga in Chrome of Safari op je telefoon naar dit webadres. Trouwens, we jou ook nog wat voort, want meesken kennen hier in de Zeel, nou je pech uit je thuis binnen, want de stream rent per seconde achter op de werkelijkheid, zeg maar. Van Jong ken ik nog het Golden Ticket worden. Dat hoort in dat je een kaartje winnen kan van alle festivals in de Green Chair en Metal Festival Into the Grave. Nou, dat is al een enorm financieel voordeel in de portemonnee. Dus willen jou dat winnen, die Golden Ticket, kom dan hierheen, want aan het eind van de jaar hebben we een quiz. Ja, wilt u een kaartje winnen voor alle zomerfestivals op de Groene Ster en Metal Festival Into the Grave? Ja, tuurlijk wilt u dat. Ja, is u vooral daar, zie ik. Hartstikke goed. Dan aan het eind van de avond doen we daar nog voor een quiz. Heeft iedereen kunnen inloggen? Ja? Dan gaan we nu naar de eerste vraag. Kijk eens, heel goed. Ja, het loopt nog op. 17, 19, 20. Thuis kunnen jou hier voor mij meidwaaien. Dus pak gerust het bloot boppen insteken. Goed. Ja. Oh ja, klik even op het hartje. Bedankt. Ja, sure. Oh, dit is mooi jongens. Dit is een mooie deelname. Dat mag ik meestal van thuis wezen. We gaan naar de eerste vraag. Ben jij vrijwilliger bij 1 of meer festivals? De keuze is ja, nee of het is mijn lifestyle. Je weet toch? Ja, daar gaan we. Dat gaat mooi. Eens even kijken. Ja. Antwoorden stromen nog binnen. Heel goed. Nou, het is bijna iets meer mensen die wel iets doen dan mensen die niet iets doen. We gaan verder naar de volgende vraag. We komen er zo op terug. We gaan verder naar de volgende vraag. In 1 woord. Wat is de kick van werken op een festival?
Wat is de kick van werken op een festival in 1 woord? Bier, kijk, plezier, alles. Niet van toepassing. Ja, dat is diegene die dat niet doet. Muziek, voldoening, saamhorigheid. Afterparty, medeverantwoordelijkheid. Kijk eens, plezier, lifestyle, werken. Het mooiste van werken op een festival is werken, zegt iemand. Blijer, zegt iemand. Misschien is dat bier, maar heeft diegene al aardig wat op. Dat zou kunnen. Vreemden. Kijk, een mooie wordcloud. Gezelligheid, meerdere keren. Alle herinneringen. We komen er zo op terug. We gaan naar de volgende vraag. Dat is, heb je wel eens overlast van festivals? Ja, nee of de filosofische antwoord. Wat is overlast? Misschien zijn dat de 2 mensen van Groene Ster Duurzaam. Die hier thuis, die thuis meisje. Welkom op de stream. Kijk eens. Goed. Volgende vraag. In 1 woord. Hoe hebben festivals Leeuwarden veranderd? Hoe hebben festivals Leeuwarden veranderd? 1 woord. Enorm. Levendiger. Diversiteit. Muzikaal sterker. Nogal. Libben. Goed. Verfraaid. Vissa. Vissa, komt die van jou aan? Had jij Vissa? Oh, je hebt nog niks ingevuld? Nee. Nou, we gaan even door tot hij tegen de 60 aantikt. Meestal bedankt, hè, Thuis, voor het meidwaan. Party Hardy. Internationaal op de kaart ge. En dat was waarschijnlijk Z nog. Nou, daar ga ik vanuit. Kijk eens, we komen zo even terug op de volledige wordcloud. Een goede vraag. Want het is natuurlijk no culturele haatstad hier. Maar daarna komt direct nogal hier. Maar eigenlijk het feest en de ontwikkelingen net voor bierwijzen. Dus hoe houden we de festivalstad levend na 2018? Slayer. Nou, dat... Slayer stoppen er mij dit hier. Dus dan moet ze misschien op Oortiersnacht. Bij het aftelfeest. Ja, Paul, kunnen we dat regelen? Bij het aftelfeest, Slayer. Ik ga niet over het aftelfeest. Wat zeg je? Ik ga niet over het aftelfeest. Oh. Nou, misschien kunnen we dat regelen. Metal, vooral doorgaan. Jarenlange afterparty. Dat is ook een heel goed idee. Even kijken. En hadden we nog een vraag? Nee, dit zijn de vragen. Oké. We zien zo meteen even... ben je vrijwilliger bij 1 of meer festivals? Kunnen we gewoon even Shen in de sil waar gaat zijn? Ja, ik ben vrijwilliger op een festival. Zeg eens even on, hey. En waar gaat zijn is mijn lifestyle? Je weet toch? Oké, Wiebe. Leg eens uit. Nou ja, ik ben ooit begonnen op Into the Grave 2013. En sindsdien is het alleen maar uitgegroeid tot elk jaar meer festivals. Tegenwoordig ook hier bij Neushoorn en bij Poppodium Asterix. Allemaal vrijwilligerswerk. Allemaal vrijwilligerswerk. Hoe belangrijk is dat voor jou? Superbelangrijk. Waarom? Het helpt mij vooral in sociaal contact, gezelligheid. Het houdt mij bezig, wat vanwege persoonlijke omstandigheden voor mij echt heel belangrijk is op dit moment. En je zei sociaal contact. Heb je daar meer moeite mee als je bijvoorbeeld geen taak hebt of je gewoon in een groep mensen moet mengen? Ja, daar heb ik zeer zeker wel moeite mee. En merk je dat het ook voor meer vrijwilligers geldt dat het voor hun een soort, ja, klinkt misschien heel stom, veilige plek is of een relaxte plek is om leuke, makkelijke mensen te ontmoeten en contact mee te hebben en vrienden te maken? Dat heb ik door de jaren heen zeer zeker wel gemerkt, ja. En hoe voelt dat dan na zo'n geweldig festival met een heel team? Hoe voelt dat voor jouzelf als je weer terug bent in je eigen wereld? Dan krijg ik gewoon weer zin in het volgende festival. Nou, geweldig. Wiebe, bedankt jong. Hartstikke mooi. Ja, dat mag voor geklapt worden hoor. Goed. Wat is de kick van werken op een festival? Dan ben ik even benieuwd. Er had iemand gezegd collectiviteitsgevoel. Wie was dat daar? Oké, dan gaan we even naar achteren. Mag je even zeggen hoe je heet en waarom je dat eigenlijk gezegd hebt? Ik ben Quo. En waarom heb ik dat gezegd?
Omdat het gewoon, als je eenmaal op een festival bent, dan iedereen gaat naar een festival om gezelligheid te beleven, om in een nieuwe wereld te stappen. En dat gevoel, dat deel je samen met elkaar. Als je er niet was, dan weet je niet hoe het is. En is het ook voor jou, zeg je ook collectiviteitsgevoel, omdat je misschien vindt dat het in de gewone maatschappij daar wel eens aan ontbreekt? Dat is een goeie. Ja, dat denk ik wel. Oh, dat wist je zelf nog niet. Nee, ik zag het aan je. Maar als ik dat zeg, is er een heel groot contrast tussen hoe mensen samenwerken op een festival en hoe ze met elkaar omgaan daarbuiten? Zeer zeker, ja. En waar merk je dat aan? Nou, dat iedereen naar een festival gaat voor gezelligheid en dat ze daardoor ook opener zijn, positiever zijn tegenover elkaar. Dat merk je niet 1, 2, 3 als je bij wijze van spreken uitgaat. Of weet je, dat is niet elke donderdag in de stad hier te zien of zo. Of dat je elke dag naar het werk gaat en dat iedereen zo in zo'n positieve vibe zit. Dus mensen gaan al bij voorbaat een positief gevoel meenemen naar een festival. En denk je dat het ook weer invloed heeft laten we zo zeggen, zou het zo kunnen zijn dat als er in de stad genoeg festivals zijn waar mensen genoeg dat soort ervaringen, dat uiteindelijk de sfeer in de stad ook beter wordt, in een stad? Ja, dat lijkt me wel waarschijnlijk. Aan de andere kant moet het ook niet te vanzelfsprekend zijn. Want dan denken mensen ook dat het gewoon aan de orde van de dag is eigenlijk. Oké, dus je wilt geen collectiviteitsgevoel, erosie, als het elk weekend festival is? Er moet wel een bepaalde exclusiviteit in zitten, zeg maar. Het moet wel bijzonder blijven. Mensen moeten wel het idee hebben dat het bijzonder blijft om naar een festival te gaan. Überhaupt dat we dat kunnen doen. Te gek. Bedankt voor je antwoord. Eens even kijken. Wie had er gezegd bier? Het zijn meerdere mensen geweest. Ja, dat is dan altijd wat moeilijker om in het openbaar te zeggen. Eens even kijken. Liefde, nou. Van wie kwam liefde? Net zo moeilijk om over te praten als bier. Misschien is het Ian BM Thuiswest. Liefde, heel mooi. Afterparty? Ja. Vertel eens, hoe is het? Sjoukje. Sjoukje, waarom heeft het afterparty zijn? Dat is vaak het gezelligst. En je zult er maar een heel blij gevoel waarom. Ja, dus zeg maar het festival is die je hebt een mijn werk en dan je hem zelf nog even als vrijwilligers om elkaar zitten om bier. En dat zijn eigenlijk de leukste feestjes. Ja, dat zit het erop. En dan, ook al is het backstage op treien, skeven, kratjes, maakt niks uit. Nee, misschien nog wel zo leuk. Is dat ook onderdeel van de ontlading, de climax, de beloning van de prestatie? Ja, dat denk ik wel. Ja. En wat is voor jou de reden om vrijwilligers te werk te doen? Want ik neem aan als het ja zijn hast, als je dit al je wist. Wat is voor die de reden? Wat ik heel leuk vind aan vrijwilligerswerk is dat het ergens een bijdrage aan levert. En dat ik vooral op een festival, ik ben op een heel soort festivals als vrijwilliger begonnen. En op het moment dat er een onderdeel van is nooit alleen nog op zo'n festival. Dat vind ik heel leuk. Hast er ook dingen leert die gewoon daar in het dagelijks leven van pas komen? Jazeker, ik heb mijn werk ervoor mij te kennen. Wauw, gefeliciteerd. Hartstikke goed. Want wat was het nou dan? Ik ben tekstcrewer. Nou, wel, gefeliciteerd. Hartstikke mooi. Daar opstutsen. Eens even Shen. Ja, heb je wel eens overlast van festivals? Ik ben benijd. Hier ik in ja zijn. Jere? Nee, dat is heel Thuiswest. Mooi. Liefde en overlast. Dat is wel een mooie titel van een film. Waar had je zijn wat is overlast? Ja, dan geven we eens even hinnen daarachter. Oké. Mooi. Hoe is het en waarom hast u dat zijn? Ik heb er gewoon eigenlijk vrij weinig last van. Vind je overlast een betrekkelijk iets? Ik vind het ook wel gewoon gezellig eigenlijk. Als je wat muziek hoort en het is niet je eigen muziek. Ja, vind ik leuk. Want welk festival hoor je bijvoorbeeld wel, maar is niet jouw muziek? Into the Grave waarschijnlijk. Into the Grave. Je bent geen metalhead. Ik kan het wel waarderen. Ik heb er geen ticket voor gekocht, maar ik ben er oprecht wel eens een keer binnen geweest. Ook om een keertje te loeren. Ja, ik vind dat Sterk nog eigenlijk een van de leukste festivals in de stad. En waarom is dat? Mensen zijn gewoon echt de meest chillen dan elk andere festival. Maar het ziet er heel gevaarlijk uit met tatoeages, baarden, leren jekjes, petjes van Slayer, grijs in de baard. Doe normaal, man. Nee, echt. Nee. Goed, metalheads zijn chill. Wie had nog meer? Ja, wat is overlast? Wie had hoe heet je?
Eline heet. Nou, en waarom is overlast een betrekkelijk iets? Nou ja, ik woonde tot 2 maanden geleden nog in Amsterdam-West. En daar gedurende de zomermaanden had je ongeveer om de week... soms wel dacht ik echt, jemig, is nou weer een festival. En hier is het zo stil. Ik geloof niet dat het... Het ergste moet nog komen. Ja, ik hou mijn hart vast. Ja, dus je vindt het wel goed dat het iets minder is, zeg maar, toch? Nee, ik ben gewoon benieuwd wat dan hier overlast hier zou zijn. Ik heb geen idee. Ja, het gaat natuurlijk ook over overlast in een natuurgebied. Wie had nog meer gezegd, ja, wat is overlast? Even kijken. Ja, daar is dat zijn. Hoe is het? Jesse. Ben met de Shen? Wat doen we? Doe? Ja. Jesse, ja. En waarom is overlast betrekkelijk? Nou, ik vind het nogal subjectief. Ik kom uit Assen en in Assen heb je de motorraces. Ja. Nou, als je overlast wil, moet je daar een keer heen gaan. Dus het valt eigenlijk nog reuze mee. Dat is pas overlast, joh. Want? 5 dagen lang alleen maar motorgeluiden van 5 uur 's ochtends tot 6 uur 's ochtends de volgende dag. En geloof ook bier drinken op precies dezelfde telde, toch? Heel veel bier drinken, inderdaad. Wegen, hè? Zingende wegen. Zingende wegen, ja, dat is pas overlast. Ik vind trouwens wel van die jongende wij, die helle je nou voort en die was ergens ooit lezen. Maar sorry hè, net dat Frieske volkslied, ik zou zeggen Ace of Spades van Motorhead, de hele afsluitdijk, hartstikke idee. Goed. Hoe hebben festivals Leeuwarden veranderd? Levendigheid, levendiger, maar bekendheid. Wie heeft bekendheid ingevuld? Even kijken, dan gaan we daar even naar. Ik weet al wie het is. Sjoerd Bootsma van onder andere Welcome to the Village. Hoi Sjoerd, waarom heb je dat ingevuld? Omdat ik het gewoon merk dat heel veel mensen festivals het Leeuwarden kennen en dan Leeuwarden kennen. En dat is in Kroatië, dat is in Polen, maar dat is ook gewoon, weet ik veel, het zuiden van Nederland. Maar ook veel Snekenaren die op Leeuwarden wel wilden spugen vroeger. En nu zeggen, oh, dat is eigenlijk best een leuke stad, het Leeuwarden. Dus het werkt op 2 kanten. En dat is grotendeels door festivals, denk je? En deze mensen zeggen dat het door festivals komt. Dat kan ook nog door heel veel andere dingen komen. Culturele hoofdstad of noem eens wat anders wat ook gaande is toevallig. Ja, festivals zijn er wel een goed middel, omdat ze natuurlijk in een korte tijd zijn waar heel veel mensen naartoe kunnen. Ja, en waar heel veel mensen heel veel lol van hebben. En ik denk, Leeuwarden en Friesland hebben een soort van, vind ik wel een beetje een nieuwe generatie festivals, die soms ook heel erg in een niche zitten. En die zijn gewoon in niches in Nederland en daarbuiten gewoon heel erg populair en heel erg goed. Is dat dus een niche, bedoel je? Dat bijvoorbeeld of het is metal, of het is Goa trance, wat specifieke stijlen zijn. Dat is misschien handiger om te doen dan te proberen om iedereen tevreden te houden tijdens 3 dagen op een festival? Nee, dat is een heel andere conclusie, zeg maar. Maar ik zie wel dat er hier een soort van nieuwe generatie festivals is tegenover festivals die al heel lang bestaan en toch eigenlijk een beetje hetzelfde doen, zeg maar. In Friesland vind ik het wel fris of zo. Fris, klopt. Lekker fris. We gaan straks nog doorpraten met Sjoerd Bootsma. Ik wil nog even naar 1 iemand kijken. Even kijken, meer reuring. Nou, wat vinden we nog een goeie? Libben, ja. Wie had Libben gezegd? Of is het Albertus? Ah, nee, hier. Hè. Hoe is het? Ik heet Johannes. En Johannes, we draaien eens even om. Want dan Charmees thuis. Net al in naar die trouwens prachtige achterhollen. Maar Libben, waarom Libben? Ik denk dat als er reuring in de stad is en in mijn culturele haast algemeen, dat dan levendigheid in zijn stad en in zijn provincie krijgt. En wat is het positieve van levendigheid? Nou, dat is het tenuurstellen van saaiheid. Juist, is Lauwert minder saai? Ik denk dat Leeuwarden een stuk minder saai worden is in de oren het zien hier, maar zeker in de jaren in onrin naar culturele haast. Ben we dat eens trouwens? Is het je minder saai? Ja, kijk, hartstikke goed. Fijn om te weten. Ja, en dan even. Hoe houden we de festivalstad levend na 2018? Even kijken hoor. Lokale acts supporten. Oh, Quo. Nou, ik ga toch weer naar je toe. Maar ik ben wel benieuwd. Frank is er ook nog. Hey Frank. Alles goed? Quo. Vertel eens. Hoe houden we nou die festivals levend na 2018 door iets met lokaal talent te doen? Ik ben een lokale act. Dat is 1. Aha, oké, goed. Ja. Houden we jou levend? Nee, maar laten we zeggen bijvoorbeeld bij hiphop. Er is nog geen nationale vertegenwoordiger vanuit Leeuwarden. Dat was voorheen wel zo. The Proof, C-Major. Jaren 90. Ja. Jaren 90 inderdaad. Maar qua Friestalige hiphop
of qua hip-hop uit Leeuwarden is er nog niet echt iemand die op de voorgrond treedt. Roland inderdaad, onlangs wel. Maar ja, voor de rest mag dat nog wel. Ja, er mag wel meer ondersteuning komen vanuit de bevolking of vanuit poppodia, vanuit culturele organisaties om hun lokale acts meer te stimuleren buiten de regio. Want dat is juist... En ook buiten de gitaarmuziek om bijvoorbeeld, want hoe we het wenden of keren, urban is ook onder de Leeuwardenjeugd natuurlijk de meest populaire muziek. Ja, het is wel inderdaad het meest populair, maar eigenlijk ook wel het minst zichtbaar wat dat betreft bij evenementen in Leeuwarden en omgeving. Goeie tip, meer urban ook en lokaal talent op de festivals. Dan moet ik even teruglopen. Oh, ik dacht dat er een vinger omhoog ging. Eens even kijken hoor. Even kijken. Net als daarvoor, ja, hetzelfde blijven. Dat zeiden mensen ook. Wie hebben dat gezegd? Gewoon doorgaan. Er zit natuurlijk al even tussen. Ja. Eens even kijken. Slagvaardig beleid en gemeente. Waar had dat zijn? Nou, dat is wel even interessant. Net Ian zei dat hij dat zijn had, maar hier zit Jan Stieber van de gemeente. Altijd druk met festivals en evenementen. Ja, Jan, wat hier invult? Ik zou zorgen dat er meer vernieuwing komt. Want als je 5 jaar een festival draait, is het weer gewoon. Dus ook als Sjoerd Bootsma, Welcome to the Village, weer helemaal vernieuwen, meer opzetten. Meer nieuw brengen, net wat hier ook al gezegd wordt. Steeds meer nieuw. En ja, dat is duidelijk de zijst van, nou, dat is van de festival zelf. Door niet de gemeente heel zo met festivals. Wat zou je bij de gemeente nog veroordelen in hoe je met de aanpakken? Nou, we hebben gewoon veel te weinig ruimte in deze stad. Het is vrij complex. Als je in de binnenstad kijkt, dat je daar het aantal festivals wat er is op een gegeven moment bijna elk weekend is er wat. Dus de overlast tussen de aanhalingstekens is ook steeds groter. En mijn voorkeur zou gaan naar meer terreinen buitenom Friesland. Ja. Buitenom Leeuwarden. Ja, we hadden natuurlijk die mooie bult. Wie is er wel op de bult geweest? Ja, kijk hier. Ja. Maar dat zit er niet meer in, hè? Het is in ieder geval door de politiek gezegd dat we er aan het eind van dit jaar naar gaan kijken. Oh, kijk eens aan. Nou, dat dan biedt dan weer mogelijkheden. Want waar wil de bult weer waarom? Kijk eens aan. Paul van Bellen steekt de hand niet op, maar hij wil het wel. Oh, wacht. Frank, ja. Wacht even, Frank, tot de camera erbij is. Ja, blijf de jongeren erbij betrekken. De jongeren zijn de toekomst. En hoe zouden festivals dat kunnen doen? Nou, bijvoorbeeld stichtingen zoals Sterrenfabrieken ondersteunen. Jongeren, lokale talent hierop laten treden. Maar ook de jongeren in de organisatie van de festival zelf betrekken. Nou, ze zijn hier allemaal, dus ik zou zeggen, ga dan namens de Sterrenfabriek, want dat hadden we natuurlijk al door. Ga met ze praten ook. Ik ga even hierna, want hier zit Tjeerd van Beckham. Tjeerd van Beckham is de directeur van Culturele Haardstad. Tjeerd, even kijken, waar zijn we hier? Ja, ook onderdeel van jouw werk is natuurlijk nadenken over hoe nu verder naar 2018. Ja. En wat denk jij dan? Als het gaat om festivals, vind ik het absoluut moet doorgaan. Ik bedoel, de essentie is hier meermaals gezegd waarom het moet. En ik ben juist een voorstander om op te gaan bouwen. Want je moet volwassen worden in festivals. Daar moet je constant ook in blijven vernieuwen. Maar je moet ook zorgen dat mensen wel herkenbaar blijven van dat is een goed festival. En daar gaan we mee door. En ik denk dat de stad nog steeds, ja, ik ken Leeuwarden nu steeds meer en meer. En ik merk nog niet dat we hier te veel festivals hebben. Dus er kan wel wat bij? Ik vind in ieder geval, dus het moet wel uniek blijven. Je moet ook niet elk weekend hebben. Je moet wel de balans vinden. Maar ik denk dat Leeuwarden echt niet wegzakken. En wat kan jij daaraan doen behalve over nadenken? Want je hebt natuurlijk wel een vinger in de pap in het debat hierover. Je beslist niet, maar je bent wel onderdeel van Cultureel Hoofdstad die vonden dat er iets moest gebeuren. Nou, precies. Ik ben hier dus vanavond. En we doen mee met het debat bij de provincie over de toekomst. En mijn belangrijkste taak is dat we het laten zien. Dit jaar in 2018 wat het allemaal brengt. En we laten ook zien wat vanaf 2013 gegroeid is. En gaat het dan om meer als alleen vrijwilligers en bezoekers, maar ook over inkomsten, professionalisering, dat soort dingen? Het gaat denk ik om de toekomst van Friesland. En hebben festivals wat jou betreft een rol in?
absoluut een rol in. Want een van de redenen, denk ik, waarom jonge mensen ook hier willen komen, wonen, werken en kunnen laten opgroeien, is dat je ook dit heel goed hebt georganiseerd en een breed aanbod hebt. Ook door heel Friesland, maar zeker in een stad als Leeuwarden. Nou, dat is een beetje dan een beetje de long tail, dus het lange termijn effect van festivals. Daar praten we Azen nog over zitten, maar waar even genoeg praat. Dus ik ga naar Marianne, want toen heeft een hele bijzondere gast. Bidi. Ik heb inderdaad een hele bijzondere gast. Joya Mooi, welkom. Dankjewel. Hartstikke leuk dat je er bent. Ben je wel eens in Leeuwarden geweest? 1 keer. Want waar kom je vandaan? Amsterdam. Nou, hoe vind je het hier? Heel gezellig. En wat is jouw favoriete festival? En ik zou eigenlijk willen vragen, wat is je favoriete Leeuwarden festival? Maar wat is je favoriete festival? North Sea Jazz, maar ik vind Mondiaal ook een heel fijn festival. Want wat is jouw stijl? Ik heb jazz gestudeerd, maar ik hou ook heel erg veel van soul, R&B, elektronische muziek. Dus een mengelmoes van dat allemaal. En waar haal je dan je inspiratie vandaan? Van zulke soort festivals bijvoorbeeld? Of van andere plekken? Ja, ik ga best wel vaak naar concerten en dan ben ik in een hoekje aan het schrijven, omdat ik dan geïnspireerd raak. Of, Dus je zit tijdens concerten en zo zit je in een hoekje? Ja, omdat ik dan denk, oh shit, hier kan ik iets mee. Ja. Oh, wat leuk. Wat goed. Waar ben jij allemaal nog te horen en te zien? Momenteel op Spotify. Ik ben nu bezig met een nieuwe EP. Ik heb in december een nieuwe album uitgebracht. Dus nu eventjes werken aan nieuwe muziek. Dus je bent eigenlijk altijd bij iedereen op Spotify? Ja, zeker. Helemaal goed. Hey, wat gaan we nu horen? Pack with the Sun. Dames en heren, Joya Mooi. Let's make a pact, make a plan and go somewhere tonight. Everybody, yeah, the sun came up today. But what are we gonna do with it? I'm not telling you when. We're gonna see moon stars in the sky. It could be like a dream, you and me. Me and her, we'll see. Take me along till my eyes can't take it. Shine in the night as bright as the day. Let's pack our bags, we'll bring the rest along the way. I've been thinking of this since we spent one day singing while we're waiting on the wine. But still, I'm not telling you when. We're gonna see moon stars in the sky. It could be like a dream, you and me. Me and her, we'll see. Let's make a pact. Let's make a pact. Ooh, yeah. Take me above till my eyes can't take it. Shine in the night as bright as the day. Take me above till my eyes can't take it. Shine in the night as bright as the day. As bright as the day. As bright as the day. Dankjewel. Dankjewel. Ja, dankjewel. We gaan je straks nog een keer horen.
Ik ben inmiddels neergestreken op de bank voor een nieuwe rubriek die we elke week gaan doen. De agenda van Culturele Hoofdstad, van wat is er allemaal te doen. Nou, naast me zit een nieuwe gast. Stel je even voor. Dankjewel Marianne. Ik ben... Ja, pak mij nog maar. Ik ben Antje van der Zee en ik werk bij de Culturele Hoofdstad. Ik zit in het programmateam. Ik ben geboren in Leeuwarden, maar ik woon tegenwoordig in Groningen. Ik voel een pijnpuntje. Ja, wat is er te doen in Culturele Hoofdstad? We hebben elke week iemand anders hier zitten en die gaat vertellen van wat hij of zij heeft uitgekozen. Jij hebt een aantal dingen uitgekozen. Je hebt 2 dingen die iets verder in de planning liggen. Nou ja, ik zou zeggen, kun je er iets over vertellen? Ja, zeker. Ik voel me, ik wil eerst even zeggen, ik voel me heel erg thuis hier op deze festivaleditie, want ik ben zelf enorme festivalliefhebber. Welcome to the Village ga ik uiteraard naartoe. Maar ook de festivals op de Waddeneilanden, Into the Great Wide Open en Oerol. Want niet alleen muziekfestivals hebben we hier natuurlijk. Ik heb ook iets van theater uitgezocht uit het programma van de Culturele Hoofdstad. Ten eerste de Eurocommissaris van Mug met de Gouden Tand. En ten tweede Alien Documentary van Ewan McKevitt. En dat is een Ierse theatervoorstelling. Beide 2 voorstellingen zitten in het programma van Strangers on Stage. Uit het hoofdprogramma van de Culturele Hoofdstad. En dat zijn allemaal voorstellingen die eigenlijk uniek zijn dat ze hier naar Leeuwarden komen. Bijvoorbeeld de tweede voorstelling, Alien Documentary, komt in Nederland alleen in Leeuwarden. Dat is toch te gek? Ja, dat is helemaal te gek natuurlijk. Ik hoor inmiddels dat de microfoon het doet, alsjeblieft. Ja, 2 hele mooie voorstellingen die iets verderop in de planning liggen. Wat is er bijvoorbeeld komend weekend te doen? Ja, deze week barst het ook van de activiteiten. Morgen opent het waterpanorama. Dat is van Sense of Place en Water Connecting. En dat is gewoon hier in de stad. In de nieuwe stadsoase. En daar kun je gewoon heen? Gratis en voor niks. Gratis en voor niks, houden we van. Die stadsoase, dat is in het voormalige Egonpand tegenover het station achter de fontein. Nou, dat is hartstikke mooi. En daar kun je dus gratis en voor niks heen. Deze voorstellingen moet je neem ik aan kaarten voor bestellen? Ja, dat is trouwens in de Harmonie. Dat ben ik helemaal vergeten te zeggen. Hier tegenover. Ja. Oké, en waar kun je kaarten bestellen? Harmonie.nl. Harmonie.nl. En voor dit weekend dus het waterpanorama. Ja. Vast. En zijn er nog meer dingen waar we collectief met z'n allen heen moeten? Ja, er is weer een groot festival van Lan van Taal het hele weekend. Ook voor allemaal gratis dingen. Vrijdag, zaterdag, zondag. En dat is hele weekend. Hier, denk ik, vooral op Oldenhoofdse Kerkhof en in... hoe heet het plan? Prinsentuin. Sorry, ja, ik ben toch alweer een Groninger. Ja. Lan van Taal. Daar kunnen we ook met z'n allen gewoon... kun je ook gewoon heen? Ja. En wat is dat precies? Wat kunnen we daar verwachten? Hele diverse dingen. Muziekoptredens, literaire optredens. Er zit ook een documentaire in. Ja, want Lan van Taal gaat over taal, toch? Klopt. Het verbinden van taal en wat taal doet. In al zijn facetten. In al zijn facetten. Ja. Oké. Nou ja, goed. Ik zou zeggen, met z'n allen net stinnen erhinnen. Dit is dus een nieuwe rubriek van die we dus elke week, wat ik net ook zei. En dan hebben we dus nu iets verder vooruit. Op de site van Culturele Hoofdstad kun je natuurlijk ook nog alles vinden, neem ik aan, hè? Yes, de hele agenda staat erop. Maandag ging ik even kijken hoeveel er deze week te doen is. 91 activiteiten, alleen deze week al. Nou, moet je nagaan. Dat jongens, je bent haast helemaal zet ervan. Fantastisch, bedankt Antje en Marianne. Applaus. Ja. Goed, ik ga over in het Hollands, want ik sta inmiddels met Frank Vaai van Rotterdam Festivals. Klopt dat? Ja, helemaal. Mooi, dan hebben we de juiste voor ons. Nee, ik wist het ook wel. Ben jij wel eens in Leeuwarden aan een festival geweest? Om eerlijk te zijn, niet. Hoe is dat toch mogelijk? Ja, ik ben bang dat ik de hele zomer, vooral in Rotterdam, alle festivals aan het aflopen ben. En dan hou je weinig tijd meer over om nog naar andere plekken toe te kunnen gaan. Ja, want laten we even naar proporties kijken. Rotterdam natuurlijk 10, 12, 13, 14 keer zo groot. Volgens mij wonen in Rotterdam net zoveel mensen als dat er in heel Friesland wonen. Over hoeveel festivals hebben we het in Rotterdam per jaar? Je hebt het over ongeveer 66 grootschalige evenementen en 2500 kleintjes. En ga je naar allemaal toe? Nee. Oh. Dat zou wel mooi zijn als je dat toch zou lukken. Ben je wel echt een festivaldier? Zeker, zeker. Ik werk in Rotterdam, woon in Utrecht. Ben daar ook nog voorzitter van de festivals Le Guess Who en Krasnopolski. En dat is gewoon super gaaf om daarmee mee bezig te zijn. Dus jij bent gewoon een levend soort festival?
Nou nee, wel een festivaldier, geen levend festival. Oké, goed. We hebben je ook uitgenodigd omdat het super interessant is hoe nou een stad als Rotterdam jaren terug is gaan nadenken over hoe doen we dat nu met festivals in onze stad. En ik ga het maar zeggen, want ik weet niet of je het zelf gaat doen. Maar daarvoor zijn internationale prijs gewonnen voor hoe ze dat beleid hebben bedacht. We dachten ter inspiratie, ga jij ons een soort college geven. U hoeft niet uw bloknoot te pakken, mag wel. En ik ben de slide bitch. Dus jij zegt gewoon doe of ga of volgende. En dan is het even zo, dames en heren, zodat u het ook kan zien, moeten we het licht dimmen. Dus Frank praat daar en de plaatjes zijn hier. Dus je mag een beetje met het hoofd pingpongen, heen en weer. Goed, we gaan beginnen. Frank, tekenen we even alvast een applausje voor Frank. Dankjewel. Dan kunnen we meteen met de volgende beginnen. Ik werk voor Rotterdam Festivals. Rotterdam Festivals is een stichting die in opdracht van de gemeente Rotterdam voor de stad werkt. Wij zitten letterlijk op armslengte van het bestuur. Dat is ontstaan omdat 25 jaar geleden, precies dit jaar, wij bestaan dit jaar 25 jaar, had de stad een grote viering die volledig door de gemeente werd georganiseerd. Nee, dat is in 2001 is Rotterdam culturele hoofdstad geworden. Dat was een grote viering van een groot jubileum over het stadsrechten. Dat is toen mislukt. Met grote politieke gevolgen van dien. Daarnaast was er ook de grote ambitie om in de zomer meer te gaan doen voor de Rotterdammers die of en masse richting Zeeland, richting de vakantiehuisjes vertrokken. Of juist de armere Rotterdammer die niet zoveel te besteden had en die ook niet op vakantie konden, maar waar wel activiteiten voor georganiseerd moesten worden. Met dat in het achterhoofd zijn toen een aantal professionals begonnen met de stichting Rotterdam Festivals. En daar zijn wij nu met deze taken en rollen eigenlijk nu terechtgekomen. Eerst organiseerden we nog zelf veel festivals. Inmiddels doen we dat niet meer. Een van onze belangrijkste taken is dat wij een opdracht hebben van de gemeente om een evenwichtige evenementenkalender samen te stellen in tijd, thema en ruimte. Over die thema's kom ik zo nog te spreken. Tijd en ruimte gaat gewoon over verspreiding van de evenementen door de stad heen en ook over de verschillende dagen heen, zodat het niet ieder weekend bal is op één plek. Doe de volgende maar. De Rotterdam Film Commission is ook onderdeel van onze organisatie. Zij begeleidt alle filmopnames, of het nou commercials zijn of zoals je hier ziet, opnames van Flikken Rotterdam. Wij zitten nu zo rond 630 draaidagen, zeg ik even uit mijn hoofd. Wat alleen maar aan het groeien is. Rotterdam is ook op filmgebied een belangrijke stad aan het worden. En dan de volgende is dat wij ook de uitagenda Rotterdam, dus de collectieve cultuurpromotie van de stad, verzorgen wij ook. Dat is een ledenorganisatie. Alle grote culturele instellingen van de stad zijn lid van de organisatie. En wij zorgen daarvoor, zowel met de magazine als online, voor de cultuurpromotie onder de Rotterdammers. Rotterdam Partners zorgt voor de city marketing en de stadspromotie. De volgende. Nou, waarom organiseer je festivals of waarom zijn wij er om de festivals te ondersteunen? Dat doen wij vooral om eigenlijk de stad verder te helpen en om te laten zien, festivals zijn goed voor je stad, festivals leveren wat op voor je stad. En dan kun je eigenlijk meteen doorgaan naar de volgende, want de belangrijkste taak die wij hebben is het publiek staat altijd centraal. De Rotterdammer is voor ons de primaire doelgroep. Wij doen het niet voor de city marketing, het is niet voor de grote promotie in het buitenland. Dat is allemaal een hele mooie afgeleide, een hele mooie bijvangst. Maar uiteindelijk staat het publiek centraal en we investeren dus ook heel veel in publieksonderzoek. En heel veel, we proberen ook een programma samen te stellen zodat we alle Rotterdammers kunnen bereiken. Als je nu naar de volgende sheets gaat, heb je een beetje een beeld van hoe groot Rotterdam is en wat ook de verdeling van de publieksgroepen zijn. Belangrijk, feitelijk het leukste puntje staat onderaan. En dat is dat op dit moment 77% van de Rotterdammers trots is op de stad. En trots is dat ze een Rotterdammer zijn. Dat is jarenlang veel lager geweest. En in een landelijk onderzoek is ook gebleken dat nergens anders in de grote steden zijn de inwoners zo trots op de festivals. En dat er heel veel festivals in hun stad plaatsvinden. En als je de volgende doet. Hoe weten we nou een hele hoop van ons publiek? Eigenlijk van alle Rotterdammers. Er is een landelijk systeem, of eigenlijk een internationaal systeem. Daar weer een landelijk systeem van. En daar hebben wij weer een Rotterdam systeem van gemaakt. We hebben het
We hebben onze bevolkingsgroepen ingedeeld in verschillende doelgroepen. En als je de volgende pakt, dan zie je daar een voorbeeld van. En daar doen we dus onderzoek naar wat het cultuurgebruik onder die doelgroep is. En op die manier proberen we ook ervoor te zorgen dat we... dit is een culturele omnivoor. Maar zo zijn er ook juist meer de cultuurmijdende doelgroepen... of juist de klassieke cultuurminnaars. Daar weten we precies van waar wonen ze, welke media gebruiken ze... welke festivals zijn voor hun belangrijk. En op die manier proberen wij ook die kalender samen te stellen. En als je naar de volgende gaat... dat levert dus zo'n mooi spreidingsdiagram op. Ik weet niet hoe goed die te lezen is, maar wij proberen dus... ja, misschien kun je vertellen wat de axes zijn. Ja, de assen. De horizontale as is de leeftijd. De verticale as is het opleidingsniveau. De kleurtjes zijn de verschillende thema's van de festivals. Die krijgen jullie zo meteen te zien. En wat je dus ziet is dat we missen nog met name aan de laag opgeleide kant... kunnen wij nog veel meer festivals bereiken. En laag opgeleid is in dit geval ook jongeren en zijn het hoogst genoten opleidingsniveau. Maar wij doen het is onze taak en ons doel om eigenlijk dit hele spreidingsdiagram volledig te vullen. En daarmee een programma samen te stellen voor zoveel mogelijk Rotterdammers. Voor het beeld rechtsbovenin zie je veel geel. Dat is de kleur voor de cultuur. En daar zitten de klassieke festivals, klassieke muziek, opera, dat soort beetje klassieke, hoogopgeleide, wat oudere doelgroep. Daar hebben we een hele hoop van, dus daarom proberen we juist ook veel meer jongeren en wat meer voor de lager opgeleide doelgroep festivals te bereiken. Als je naar de volgende gaat. Ik had het al over die thema's, die kon je net ook al zien. Wat we willen bereiken is dat je eigenlijk met die thema's, die geven de identiteit van Rotterdam weer. En zoals de Rotterdammer centraal staat, zo staat anders ook de stad centraal. En eigenlijk wat wij willen laten zien is dat die festivals, die laten... als je een evenementenkalender van Rotterdam ziet, zonder dat het Rotterdam is... dan kun je eigenlijk aan de hand van die thema's zien, van die thematieken zien... dat het binnen Europa zou het geen andere stad moeten kunnen zijn dan Rotterdam. Binnen die thema's hebben wij weer... zogenaamde iconen. Noem het even de top 10 van festivals of evenementen die iedereen kan opnoemen. Het Filmfestival, Noordzee Jazz, de Marathon. En daarvan hebben we gezegd, die vinden in een weekend plaats. Daar clusteren we allerlei activiteiten omheen. En die moeten binnen de top 3 van hun collega-festivals of concurrenten staan binnen Europa. En als je dan naar de volgende gaat... En verder werken wij organiseren zelf niets. Wij proberen ook zo min mogelijk op te leggen, maar we werken juist vanuit de stad, vanuit het initiatief, vanuit de ondernemers, vanuit de organisatoren, vanuit de initiatiefnemers. En werken daarbij ook nauw samen met de ondernemers, de scholen en de maatschappelijke instanties. Dat heeft het mantra, zeg maar, dieper in de stad. En daarnaast hebben we het verder in de wereld voor dat internationale karakter. Dat leidt vervolgens tot, en nu komen we tot de mooie plaatjes eindelijk... tot dit soort mooie iconische beelden. Hier kun je gewoon rustig doorheen lopen, Jacco. Dit is dus het beeld wat we willen laten zien. Aan de ene kant heb je een mooi groot schip, maar tegelijkertijd hebben we ook juist tijdens de Wereldhavendagen de Nacht van de Kaap, wat gewoon leuk, gezellig meezingen is. Het hoeft niet allemaal super hoge cultuur te zijn. Rotterdam Unlimited met het Zomercarnaval is een belangrijk festival, maar daarnaast ook een Marokkaans eetplein, Gemma Elfna, waar ook de Surinaamse broodjes ook nog juist te verkopen zijn. Dus je hebt een combinatie van culturen. Dit is een groot Kaapverdiaans festival in de Doelen. Waarbij de Kaapverdiaanse bevolking juist in de Doelen wil zitten, omdat dat een belangrijk, groot, statig cultuurpaleis is. En zij willen daar ook hun dag hebben. Dit jaar 2 dagen zijn uitverkocht. Voor de metalfans, Baruch Open Air. Een belangrijk festival, ook omdat dit een van de... in dat spreidingsdiagram is Baruch Open Air... bereikt een hele jonge en daardoor ook wat lager opgeleide doelgroep. En is voor ons een heel belangrijk festival... omdat ze zich ook de afgelopen jaren fantastisch hebben ontwikkeld. Ik meen iets van 1100 vrijwilligers die erbij betrokken zijn. Architectuur is zeker... Dit is dan wel weer met name voor de promotie een belangrijk festival... De Rotterdamse Dakendagen heeft inmiddels ook al prijzen gewonnen. De gedachte is, we hebben zoveel vierkante meters dak in Rotterdam. Veel hoogbouw, allemaal platte daken. Daar doen we niks mee. En iedereen wil die stad verder volgooien. Laten we nou eens kijken, door het op een hele andere manier te bekijken...
Ik zal doorgaan. Maar laten we nou eens kijken door het op een hele andere manier te bekijken, zodat je een ander beeld krijgt van je stad en anders gaat nadenken over je stad. Daar hoort zo'n Zigzag City ook bij, wat eigenlijk gaat over het zigzaggen door je stad heen. Doe dan de volgende maar. Dit is voor velen denk ik wel bekend, het IFFR, belangrijk filmfestival. De volgende. De Art Rotterdam Week. Dit is een ontstaan vanuit een commerciële beurs, wat wij normaal gesproken niet ondersteunen. Maar Art Rotterdam is inmiddels uitgegroeid tot de belangrijkste, een van de belangrijkste beurzen op het gebied van hedendaagse kunst binnen Europa. En doordat wij er verschillende randactiviteiten omheen hebben geplaatst, wordt het nu algemeen gezien als een festival. En dat is dus die Art Rotterdam Week. En dat zijn openstellingen, dit soort kunst in de openbare ruimte. Dit is bij het podium Worm, waar Jan-Pierre Brands nu directeur Zeker. is. Voorheen directeur hier. Ze hebben hem weggekaapt, maar hij heeft wel dikke pret. Zeker. Met dit soort mooie kunst. North Sea Jazz is natuurlijk voor velen een bekend festival. De marathon, en zo kun je denk ik nog wel even doorgaan. Internationale EK's en WK's van onze collega's van Rotterdam Topsport die dat doen om te promoten. Dit is nog wel even een mooi moment. Rotterdam was een stad waar tot niet zo heel lang geleden om 6 uur het licht uitging en dan was er eigenlijk niet zo heel veel te beleven. Op sommige plekken zeer onheimisch. En we hebben de gemeente heeft toen het plan opgevat om de binnenstad als city lounge in te richten. Dus veel meer verblijf te stimuleren. Dit is op het dak van het oude Hofpleinstation, waar vroeger de trein naar Den Haag liep. Daar hebben we nu een filmfestival op dat dak. En op die manier proberen we eigenlijk dit soort rare plekken weer nieuw leven in te blazen. En dat kan gewoon met kleinschalige... Als hier maximaal 250 man zit, dan is het een volle avond. Maar dat is ook goed. En af en toe doen we dingen die helemaal niet kunnen. Deze was geweldig. En wie is die trap op geweest hier? Ja, één iemand. Daar, kijk. Ja, nou, gefeliciteerd, je was erbij. Goed. Was het mooi? Was leuk. Vertel eens. Dit is in het kader van 65 jaar wederopbouw in Rotterdam. En soms, wat ik hier eigenlijk mee wil laten zien, is dat we hebben een evenementenfonds. Dat wordt gevoed vanuit de toeristenbelasting. En daar kunnen we hele grote eenmalige projecten voor doen. En soms kunnen dat ook projecten zijn die helemaal niet kunnen. We hebben locatieprofielen, zoals in veel steden. Dit is op het Stationsplein voor Rotterdam Centraal. Het profiel voor dit plein is kleinschalig en mobiel. Je kunt zien wat deze trap is. Alles behalve, hij heeft er 2 maanden gestaan. Maar leverde wel een fantastisch mooi blik op. En het gaf een mooi... Dit pand, het Groothandelsgebouw, is het eerste pand waar weer uitgegaan kon worden na de oorlog. En heeft daarom een belangrijke plek binnen Rotterdam. En mensen, dat is een dakterras waar je normaal gesproken niet zo heel makkelijk komt. En doordat deze trap er was, kwamen mensen er wel. En dat leverde dus weer een andere manier van kijken naar je stad en betrokken zijn bij je stad. En wat levert het nou op? Dit zijn de gegevens van afgelopen jaar. De opvallende kijker zal zeggen 900.000 bezoeken minder dan 2016. Dat is dus precies die grote manifestatie rondom Rotterdam Viert de Stad waar het in zit. De nieuwe evenement is voor ons een doelstelling. Ook om ervoor te zorgen dat wij genoeg vernieuwing houden in onze evenementenkalender. Hebben wij een doelstelling, ook afgesproken met de gemeente, dat wij minimaal 15% van ons budget besteden aan nieuwe evenementen, nieuwe initiatieven. En het publieksonderzoek is dat wij minimaal op alle punten daar een 7,5 moeten scoren. Daar zitten we op 1 punt na netjes boven. Mooi met de hakken over de sloot. Zeker. En we hebben ieder jaar vuurwerk. Frank, fantastisch. Dankjewel. Heel inspirerend. Kom nog even naar voren, Frank. Hier bij mij op de bank. Want ik heb nog wel een paar vragen. En als er mensen zijn in de zaal die denken van... nou, dit is wel echt wel interessant. Ik heb nog wel een vraag. Dan horen we hem zo graag. Steek dan even de vinger op. Marianne komt dan bij jullie. Frank, ga even zitten. Ja, mijn eerste vraag was even over die vond ik heel interessant. Die matrix die jullie hadden van opleidingsniveau en leeftijd. Ja. Ik zag ook een beetje bij hoogopgeleide vrouwen... dat gaat ook niet zo goed. Is daar nog een lacune? Bij hoogopgeleide vrouwen? Hoogopgeleide vrouwen, nou ik weet het ook een beetje omdat ik het natuurlijk heb voorbereid. Ja. Maar daar is het aanbod toch wat mager. Maar zo kom je daar dus toch achter? Nou ja, niet vanuit die diagram, want geslacht zat daar niet tussen. Hoe weten jullie het dan wel? Nou, we doen een hele hoop publieksonderzoek. Dat doen we dus met ook die profielen die ik net liet zien.
En aan dat publieksonderzoek, daar stellen we eigenlijk proberen we daarbij een beeld te krijgen van wie bereiken we, op welke manier bereiken we ze en wat is hun waardering. En ook daarmee dus, op het moment dat wij met het doel dat wij alle Rotterdammers proberen te bereiken, zien we dus ook waar zitten de gaten. En waar moeten we dan dus misschien wel op gaan roepen voor speciale programma's. Of juist gaan kijken van nou, als een festival het misschien wat zwaarder heeft, nou, dan moeten we gaan kijken hoe we die extra kunnen helpen. Omdat zij juist een doelgroep bereiken die voor ons heel belangrijk is. En het klinkt bijna een beetje Cambridge Analytica, hè? Wat u allemaal weet van Rotterdammers die uitgaan. Bijna wel. Waar het niet dat we keurig aan alle nette... jullie privacy policy in oké. Doen we allemaal helemaal... Maar hoe weten jullie dat? Want waarom weten jullie het van zoveel mensen? Dan heb je iets voor bedacht. Het is een internationaal systeem, Mozaïek. Nee, begrijp ik. Maar is het niet zo dat... want ik ben wel eens in Rotterdam uit geweest, kocht een kaartje, vroeg men iedereen om de postcode. Ja. Is dat hoe jullie die informatie winnen? Dat is hoe wij... ja, zeker. En op andere... Dat is op het moment dat je een kaartje koopt. Bij bijvoorbeeld het zomercarnaval, waar je geen kaartje voor koopt en waar het misschien wel misschien een doelgroep is die het veel lastiger vindt of voor wie het minder natuurlijk is om een enquête in te vullen. Daar passen we de vragenlijsten aan, zodat we precies de vragen hebben die we echt nodig hebben voor de meest essentiële vragen hebben. En dan wordt het ter plekke geënquêteerd van, nou, wat vond u ervan? Wat was uw waardering? Heeft u zich veilig gevoeld? Dat soort vragen weten we dan allemaal. Denk je dat het belangrijk is voor ook nu hier in een stad als Leeuwarden gaat worden nagedacht over wat moeten we doen met festivalbeleid, dat ze dit soort facts en figures ook als uitgangspunt nemen? Absoluut. Meten is weten. Het is een dooddoener, maar je kunt daardoor ook uitleggen waarom je bepaalde keuzes maakt. Wij kunnen ook uitleggen op het moment dat er vragen komen in de gemeenteraad van waarom zijn al die festivals er? Want de parken worden beschadigd of er wordt natuur beschadigd. Dan kunnen we ook uitleggen van nou, maar hier bereiken we deze mensen mee. Die hebben deze waardering ervoor. Die bereik je normaal met andere cultuurvormen. En heel vaak is dat zo. Zeker voor een stad als Rotterdam. Ik kan het nog niet helemaal inschatten voor een stad als Leeuwarden. Maar ik denk dat het ook wel... Hier zul je ook doelgroepen hebben voor wie cultuurgebruik niet natuurlijk is. En zodra het in een pand is, wordt die drempel alleen maar groter. En juist met de instelling om die cultuurparticipatie zo groot mogelijk te maken, kiezen we ervoor om dan een festival te organiseren waarmee je die mensen wel betrekt. Ja, dus meten is weten. Dus eigenlijk zou ik zeggen festivals en gemeenten. Jan Stieber, dat is wel heel makkelijk te doen. Ga het meten en weten. Er waren vragen uit de zaal. Dus even kijken, wie waren dat? Oké, verschillende. Dat is hartstikke mooi. We beginnen daar achteraan, want daar staat Marianne toevallig al. Zeg even hoe je heet en wat je vraag is. Nou, mijn naam is Elke en ik heb eigenlijk even snel 2 vragen voor de prijs van 1. Ten eerste, je hebt het over Rotterdam Festivals, vette showcase ook. Maar jullie hebben ook prijzen gewonnen. Wat is er dan zo bijzonder aan Rotterdam Festivals? En wat voor problemen lost zo'n schakel tussen gemeenten en festivals op? Kijk, waarom winnen jullie internationaal prijzen? En wat is het voordeel van het schakel zijn tussen festivals en gemeenten? Heb ik het zo goed samengevat? Ja. Klopt. Nou, eigenlijk in je tweede vraag zit voor een gedeelte al het antwoord op de eerste. Dus waarom winnen we die prijs? Omdat we een schakel zijn tussen de gemeente en de organisatoren. We zijn een organisatie die soms de gemeente vertegenwoordigt bij de organisatoren, maar soms ook juist precies andersom. Dus we hebben daarin soms een rol als mediator. Andere momenten hebben we ook een rol als waarbij we ook soms in de stille diplomatie juist al dingen op kunnen lossen voordat het een groot conflict wordt. We hebben ook een adviesrol richting de gemeente waarbij onze stelling is: zorg dat je niet alleen maar regelgeving oplegt, maar zorg dat je nou een sector mee betrekt, dat er dingen onderdeel worden van het businessmodel van een organisatie, zodat je mensen daarmee mee kan nemen. En daarnaast is het werken met waarbij de Rotterdammer centraal staat en juist de identiteit van de stad en de eigenheid van de stad en dat als centraal punt stellen om inhoudelijk en actief te sturen op je festivalbeleid als stad. Dat is waar we gevolgens dan gevoed door al het meten is weten. Dat is waar we de prijzen voor winnen. Kijk, we hebben hier nog een vraag. Volgens mij hier aan deze tafel. Ja, vinger gaat omhoog. Wat is je naam en wat is je vraag? Ja, mijn naam is Jacobien. De stelling was, hoeveel levert het op? En ik dacht eigenlijk meteen aan geld. Dat stond er niet bij.
Nee. De vraag is eigenlijk hoeveel subsidie hebben we het hier over en hoeveel komt er vanuit de ondernemers en hoeveel wordt er dus gesponsord en hoeveel gemeenschapsgeld gaat er naar dit hele programma toe? Ja, wat kosten jullie eigenlijk zo met al die leuke dingen? Wij hebben zowel de meerjaren cultuur, dus wij hebben eigen budget. Dat is ongeveer 1,4 miljoen. We hebben Dan moet alles van organisatie en evenementen en... Nee, dat is gewoon het subsidiebudget. Juist. Wat we hebben. Daarnaast hebben we een budget wat voortkomt vanuit het evenementenfonds, wat gevoed wordt vanuit de toeristenbelasting. Dat is ongeveer 4 ton per jaar. En we hebben nog een groot aantal structureel ondersteunde cultuurfestivals, die gewoon in de cultuurplan, cultuurnota of en in iedere stad heet het anders, maar gewoon de meerjaren cultuursubsidies, die zitten er ook bij. Daar moet ik je het antwoord even op schuldig zijn, maar ik denk dat dat is ongeveer gelijk met het vrije budget wat we hebben. En dat is... dus je hebt een paar miljoen euro. Ja. Berekenen jullie ook wat de festivals in de stad terugleveren aan inkomsten van bezoekers? Ja, maar tegelijkertijd is dat ook weer, er is geen 100% onbetwiste rekenmethode om dat terug te laten brengen. We nemen het wel mee. Het is een vraag die terugkomt in het publieksonderzoek. Wij zitten op ongeveer €65 gemiddeld per bezoeker, wat een bezoeker teruglevert in de stad. Per festival of het hele jaar door? Dat is het gemiddelde van het hele jaar door. Kijk eens. Ja. Van alle festivalbezoekers. Kijk. Hier is een vraag. Yes. Van Cheers Cheers van van Beckham. Beckham. Die moeten nog ook van leren. Heel goed. Dus we mogen vragen stellen. Ik zag dat jullie 59 iets van evenementen geld geven. Deels neem ik aan. Zijn jullie ook in staat om die dan meerjarig op voorhand dat toe te zeggen? Zit daar ook een opbouwprogramma in? Sommige wel, sommige niet. Sommige hebben we juist... daar zit dus ook experimenteergeld in. Dus dat percentage nieuwe evenementen... Daar ondersteunen we ook festivals in waarbij we denken van... nou, misschien is het plan nog niet 100% voldragen. En misschien nemen we hier wel een risico mee. Maar we gaan ze juist wel ondersteunen. Want misschien levert het juist ook wel een hele mooie nieuwe kans op. Dat zijn de eenmalige ondersteunde festivals. We hebben jaarlijks een ronde waar we oproepen voor plannen. En we hebben een aantal meer vaste waarden. Daar maken we meerjaren afspraken mee. En we maken soms ook afspraken met festivals die opgaan naar bijvoorbeeld een aanvraag voor een nieuwe cultuurnota. Dat we daar dan ook zeggen van nou, dan gaan wij jullie in aanloop daar naartoe ondersteunen. Dus het is niet specifiek gelijke monniken, gelijke kappen, 1 regeling, schrijf er allemaal op in. Nee. Dat is niet effectief. Er zijn verschillende. Eigenlijk is het een op maat gemaakte. Kijk, maatwerk. Maatwerk, dat Heel is goed. We doen nog 1 vraag uit de zaal. Nou, daar, deze meneer. Wacht. Wat is uw naam? Rick. En nou de vraag? Hoe groot is jullie organisatie? Wij zijn met ongeveer 20-25 personen. En dan heb je dus ook de uitagenda zit daarbij, de redactie zit daarbij, marketing, onderzoeksafdeling, de staf van de directeur, ondersteuning, dat soort dingen. En wij zijn met, moet ik even goed nadenken, met 6 man festivalteam, die de uitvoering van dat evenementenbeleid doen. En dan 1 dame, de filmcommissioner. Dus, nou, die heeft ook fantastisch leuk werk. Zeker. Want die is elke dag op de filmset. Zeker. Met gratis broodjes. Dames en heren, Frank Fay, applaus. Ontzettend inspirerend. Blijf nog even zitten. Want we gaan weer naar muziek luisteren. Dames en heren, laat je nog een keer over Joy Amoy. The sense that you're in trouble, you in this alone. Counting paper, the pile growing, they cut off your phone. Small space and time's passing. I'm hide here, running from your troubles by your car and even running from your troubles by your car and even running. Ooh, gas it up. Gas it up, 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 gas
fly over this boat? Yeah, how many can fly over this boat? Yeah, how many can fly over this boat? Yeah, how many can fly over this boat? Yeah, I've never heard of 6 on layaway. You've been smoking drove, staring in the sun, blind spots broken. I'll be in my zone. Wrong space and time passing. I'ma hide here, right here. Running from your troubles while your car and even running. Running from your troubles while you aren't even running. Ooh. Gas it up, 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 gas it up. How many can fly over this boat? Yeah, how many can fly over this boat? Yeah, how many can fly over this boat? Yeah, how many can fly over this boat? Yeah. Dames en heren, Joya Mooi. Dankjewel, Joya. Thanks. Goed. Ik zit hier ondertussen met wellicht 3 bekende gezichten. Ik moet ook gelijk voor de journalistieke zuiverheid melden dat ik nog steeds wel samenwerk met deze mensen bij festivals. Of heb samengewerkt. Dus dan weet u dat even. Daar zijn we heel eerlijk over. Maar dat is ook de schaal van Leeuwarden wellicht. Maar omdat misschien nog niet iedereen jullie kent, misschien willen jullie even jezelf voorstellen en waarom je eigenlijk op deze bank zit. Beginnen we hier bij deze prachtige jonge man. Dankjewel, Jacco. Ik ben Paul van Berlo en ik organiseer Into the Grave en Into the Void en Into Darkness. En soms ook City Rock. Soms ook City Rock, ja, daar komen we nog op terug. Kijk eens aan. Daarnaast, we hebben hem eigenlijk al even gehoord, maar... Oh, ik ben Sjoerd en ik hou van pannenkoeken. Dat is fantastisch. Dat moest ik zeggen. En ik werk voor Welcome to the Village en Explore the Noord en ook voor Culturele Hoofdstad. Kijk eens aan. En daarnaast... Wiebe Koostra, ik doe onder andere het Friestraatfestival, Bevrijdingsfestival Jouwen dit hier, Promised Land Festival in de Green Stier en Sci-Fi was door verkeerskreunhast. Ja, jongens, trouwens moet ik even zezen. Ik weet dat je dit shirt een keer nog hebben bezocht alle Louter festivals samen te voegen. Harold, waar ben je? Harold, de drukker van dit werk. Is hij nog ergens? Of is Harold komt net van de wc, of niet? Ja, Harold, ja, kom even gauw, jong. Het krijgt weer een shirt. Dat hoort te zien, dit shirt. Als je dat een leuk shirt vindt, dan kun je dus even naar, op Facebook zie je naar Druk Vast. Harold, daar ben je bij Marianne. Harold, ja, applaus voor al jouw mooie shirts, maar vooral voor deze. Harold, wat moeten mensen doen als ze dit shirt willen hebben? Moeten ze even naar Drukvast, www.drukvast.nl en dan kunnen ze mij vinden. Ik heb ook eventueel een Facebook-pagina, dat is Zeefdrukkerij, drukvast.nl. En dan kun je het ook vinden. En wat kost die? €15. Jongens, €15. Hey. Nou, bedankt. En daar staan ook alle andere shirts zijn er ook op te vinden die voor Ibenup zijn gemaakt. Terug naar hier. Wat vonden jullie van het verhaal van Frank uit Rotterdam, Sjoerd? Wat vond je daarvan? Ja, ik vond het dus een supergoed verhaal. En ik zat een beetje wel aantekeningen te maken, toch? En ik dacht, ja, kijk, het mooie aan die culturele hoofdstad is dat we, onder andere aan die culturele hoofdstad, is dat we in de afgelopen 5 jaar heel erg veel ontwikkeld hebben. Daarbuiten ook, hè, Paul met zijn festivals bijvoorbeeld. Jullie ook, en nu ook onderdeel ervan. En je hebt altijd, als je iets nieuws doet, heb je 2 fases. Je moet beginnen, en dan moet je gewoon beginnen en dan moet je gewoon gaan. En op een gegeven moment staat het en dan moet je met elkaar gaan nadenken. Hoe gaan we daarmee door? En hoe gaan we dat goed organiseren? En wat heb je van Frank opgestoken dan? Wat heb je genoteerd? Nou, dat zij hebben ontdekt hoe je dat goed moet organiseren. Dus dat wij daarvan moeten leren. Onder andere bijvoorbeeld dat meten is weten? Sowieso, meten is weten. Maar ook gewoon best wel tenminste zo op het oog, een supergoeie theoretische onderbouwing van hoe het werkt. En dan is het ook een eerlijke manier van meten. En ook een goede manier van uitleggen. En ik denk dat we dat nog wel veel beter kunnen doen hier. Dus super beter. Ja, Paul, vertel.
Ja, veel beter. Ik was echt jaloers. En, ik hoop dat Jan Stieber opgelet heeft en dat het verhaal meeneemt naar de gemeente. Want dit hebben wij in Leeuwarden echt nodig, ja. En op wat voor momenten merk je dat je dat nodig hebt? Eigenlijk vaak merk je dat in contacten met de gemeente over allerlei zaken. Nou, we hebben het al eerder over de bult gehad. Hè? Dus dat is misschien een goed voorbeeld waar ik op een gegeven moment behoefte had aan een evenementsterrein. Zelf met het voorstel van de bult kwam. Daarmee geëxperimenteerd heb. Wat aan de ene kant een groot succes was. Want iedereen vond het een te gekke locatie. Er waren eigenlijk ook helemaal geen klachten. Er was vooral één mevrouw die er heel veel last had. Een beetje hetzelfde verhaal als met de Groene Ster. Eén persoon die dan de zaak dwars ligt. Maar ook bij de gemeente was men overal eigenlijk hartstikke tevreden over. Maar toch gaat het dan niet verder. Hè? En nu is er een probleem met het aantal ruimten. Nou, Jan gaf het ook al aan. Het aantal terreinen wat beschikbaar is. Terwijl dat terrein daar ligt en prima geschikt te maken is op korte termijn. En dan gebeurt het niet. Hè? Ik denk zo'n organisatie die ertussen zit, zou dat veel beter kunnen uitleggen. In Leeuwarden gaat alles eigenlijk heel erg ad hoc, valt mij op. En dit verhaal in Rotterdam is gewoon heel erg gestructureerd. Er is over nagedacht, het is vastgelegd in protocollen, er zit een team op. En dat werkt gewoon heel fijn voor organisatoren. Ja. Al plan om in Rotterdam iets te gaan doen, Paul? Ik ga straks wel even praten met Frank, ja. Wiebe, wat voor jou inspirerend om zien verhaal? Qua meten en weten vond ik het helemaal wel grappig. Want rond de weekend, en wat ik denk van we ben in Friesland en in Noorden natuurlijk 14 te bescheiden. En rond de weekend zei de burgemeester van Rotterdam, die heel grutsk op zijn 99 nationaliteiten bij de marathon. En ik denk van op zij hebben we 100 jaar, wat is nog 99? Ja. Juist. Ja. En dus aan de ene kant maar we inderdaad meten. En met die statistieken moeten we echt volle grutskro wezen. Ja, nou leuk dat je door Sci-Fi hast en hoe internationaal het is. Want we gaan even wat muziekje. Want Rob Durand van Sci-Fi, een van de programmeurs, zit op dit moment in Japan. Want in Japan is de voorverkoop van Sci-Fi begonnen. Dus daar staan gewoon Japanners in de riegen om naar Lauwen te komen. Nou, ik heb sowieso al een enorme hekel aan Skype. Want het gaat natuurlijk nooit. Connecting. 4 uur straks is dit. God. Ja, het is daar 4 uur 's nachts. Maar ja, ik wil wel graag even bellen. Nou, we gaan het proberen. Oh. Ja, looking good. Goed, dus nee, niet een boodschap achterlaten. Nee, stop. Ik app wel even wat opnemen. FaceTime. Hallo? Ja, verzenden maar. Ja, klaar. Dit willen we niet. Jongens, hoe kom ik terug? Ik denk het kruisje beneden, ja. Hè? Ja, het kruisje, dat druk ik al vrijmoedig in. Goed geregeld? Nee, ook niet. Fuck op Siri. Nee, ook niet. Ja, en hier komt een Skype-expert. Unable to reach. Nou, ik wil hier zelf al uit. Wacht. Nee, niet zijn out. Shit, ik wacht gewoon niet meer. Nou, we slaan... sorry. Sorry. We moeten Rob Oer slaan. Hij zit er helemaal wekker. Goed verhaal. Ik zei al dat ik een enorme hekel aan Skype hier. Godsamme. Nou. Maar vertel, de fysieke kaartverkoop in Tokio. Waarom doorstaat als festival in Lauwert? Nou, met name in Tokio is op Sci-Fi zo'n gigantisch begrip. Dus vorig jaar hier we daar gewoon de via Ticketmaster hebben een heel teleurgestelde reacties op gekregen, want die Japanners die zijn zo grutsk op hun fysieke ticket. En ze doen ik vroeger in het wachten voor het paskantoorlijn voor de tickets. Ze vinden die meesten dat nog steeds gigantisch. En we hebben vorige weken hebben we in Tokio weer een afverkeer gegaan en ik heb hem volgens mij wat foto's gestuurd. Maar die meesten zijn echt uitzinnig als ze een ticket van Sci-Fi hebben. Als wij daar een hotel boeken voorop en dan had alleen al de e-mail voor Sci-Fi en dan was het grut voor de gruts komt halen, dan kreeg je gratis kamers en dus dat is gigantisch. Hoe kom je hem om die reputatie in Tokio? Ja, de Goa scene is daar, zoals in Nederland, Zuid-Afrika, de Goa scene is daar gewoon heel grut. En dat is een ding, hè? Goa is psychedelische trends. Goa trends, in een land waar de Goa trends heel grut is, daar Sci-Fi is daar gewoon echt een begrip. En inderdaad, wat zo'n shootstrakjes al zei, ze kennen eerst Sci-Fi en daarna Ljouwert en dat leidt ergens in de buurt van Amsterdam. Ja, want die afstand ben natuurlijk heel relatief. Voor hun had je al zijn eind reizen gehad. Dus zijn dus de 100 plus nationaliteiten.
weet je hem ook wat voor economische impact dat bijvoorbeeld op het Lauwert een omjouwing had? Had Jim je Delstrik in mijn festival? Maar productioneel hebben we ongeveer een 1,8 miljoen wat we hier in de regio uitjouwen. On allerlei faciliteiten, menskrachten. Het is ook grappig, want meestal denken dan vaak dat het een Grenzer festival is, maar het grote deel van het team is ook gewoon hier uit de regio, wij is uit de oude wij. En dan haast inderdaad eigenlijk nog de spin-off, die krijgt een antwoorden van €64. Nou ja, als we naar de City Shuttles zorgen van het voordeel dat het meestal vanuit Boetenland komen, die hebben een grote bestedingspatroon. En dan iemand die het vanuit Snitswij naar Ljouwert komt. Dus iemand die van dus met name de coffeeshops, maar de macrobiotische producten in de supermarkten, die kennen als een malle. Ja, de wiet en de wiet en de macrobiotische havermoutdrink. Correct. Ja, een kilo wiet, hè? Dus, Een kilo wiet, ja, maar dat was, welke band was het, Paul? Ja, dat is Exodus natuurlijk. Dat Exodus, kijk eens aan. Juist, nu weten we het, ja. Dat hoefde ik niet eens op te zoeken, hoor. Nee. En Paul, hoe is dat hoe zit het trouwens met die bezoekers van Into the Grave? Die komen ook uit het buitenland, maar komen die, kan je uitzeggen, hoeveel komen uit Friesland, hoeveel komen uit Nederland en hoeveel komen daarbuiten? Heb jij zicht op? Daar hebben wij wel zicht op natuurlijk. Het grootste deel van de mensen komt uit het westen van het land. Dus wel uit Nederland. We hebben 15% buitenlanders of zo, maar de meeste komen uit het westen. En ook een groot deel natuurlijk uit het noorden. Die 65 die klopt wel aardig. De gemeente heeft 2 jaar geleden bij ons een onderzoek gedaan daarna. Daar lag het iets hoger, ik geloof het zo 78 of zo. Dus dat betekent dat de mensen die naar Into the Grave gaan ongeveer 1 miljoen uitgeven in Leeuwarden. Dus dat is geen kattenpis. Ja, en wat betekent dat gewoon puur praktisch voor de mensen in de Iedereen weet het, als je hier in Leeuwarden rondloopt tijdens het Into the Grave weekend, dan de terrassen die zijn letterlijk zwart. Ja, niet urban zwart, maar echt gewoon precies. T-shirt zwart. Dit zwart, ja. En alle hotels zitten vol, alle restaurants zitten vol, alle cafés zitten vol. Dus iedereen die merkt dat. Ja, zelfs de boekhandel. En als Slayer speelt, dan hoort iedereen het ook natuurlijk. Dan hoort iedereen het ook, dat klopt. Ja. En terecht, zegt hier iemand. Hartstikke goed. Dan hebben we het over dat, zeg maar, economische impact en internationale aantrekkingskracht. Sjoerd, jullie zijn ook altijd heel erg bezig met sociale impact. Dus dat wat jullie doen, dat het ook nog ergens goed voor is. Dat vinden jullie fijn en leuk om te doen. Kunnen jullie dat ook meten? Kun je dat... Ja, dat is... Of hoe weet je dat je het daar goed doet? Hoe meet je geluk? Ja. Nou, hoe doe jij dat? Nou, we zijn qua het sociale effect meten is een heel stuk lastiger dan economisch effect meten. Dat hebben we natuurlijk ook gedaan. Maar sociaal, ja, we steken de tijd liever in het zorgen dat het gebeurt dan dat we dat meten, zeg maar. We hebben wat we elk jaar doen is een samenwerking met onze speciale makers, noemen we ze. Dat zijn 350 vrijwilligers. In totaal hebben we 1000 vrijwilligers, maar dit is een groep van 350. En die komen bij 15 partners van ons vandaan. En dat is dan bijvoorbeeld de Patina Zorggroep. Dus dat zijn heel veel oma's en opa's. Met zien, we werken met zwaar verslaafden, met dak- en thuislozen. Heel veel mensen met een verstandelijke beperking zijn er ook bij. En samen maken zij met mensen van ons de vormgeving van het festival. En dat is... het mooiste moment elk jaar is ook op vrijdagmiddag als ze komen. Want ze komen ook allemaal naar het festival. En als je met deze mensen praat... Ik ben ook wel op werkbezoek trouwens bij ze geweest. Dat is echt superleuk. Dan krijg ik kippenvel van als ik het vertel, zeg. Maar de betekenis om mee te doen is fantastisch. Vanmiddag kwam er een mailtje binnen bij Agen. Die de mailbox bij ons in de gaten houdt van een mevrouw. Doet hij ook al? Doet hij ook al. Van een mevrouw die vroeg of we ook 85-plus korting gaven. 85-plus? Want, ja, dit is echt waar. Ze wilde met haar moeder komen. Zij had al een kaartje gekocht. En ze wilde met haar moeder komen. En haar moeder was vroeger professioneel fotograaf. En die wilde al heel lang naar een echt festival toe. En of dat dan kon en of ze foto's mocht maken. Dus... Wat heeft Agen geantwoord? Agen, wat heb jij geantwoord? Ja, natuurlijk kan dat. Ze krijgt zelfs een perspas. Nou, geweldig. Hartstikke mooi. Op Into the Grave is ook welkom, hoor. Wat zeg je? Op Into the Grave is Op Into the Grave ook welkom. Meld dat maar even aan. Ja, ook in de rolstoel, hè, trouwens. Want, En als we dan ook nog sci-fi doen, dan hebben we misschien wel een heel bijzondere fotoreportage ook uit het jaar. Dat lijkt me wel tof. Goed, Sci-fi ook intree voor die 85-jarige dame. Ja, voor alle leeftijden. Fantastisch. Hartstikke mooi. Nu we het toch over vrijwilligers hebben en al een beetje over de gemeente Houwert-Hoorn. Sjoerd Feitsma is wethouder die het hier cultuur onderzien hoe had en financiën. Die giet Uri Tjeeld. En ik werd hij denk bijvoorbeeld dat op cultuurgebied helemaal
en ik verantwoordelijk voor de festivals, die is, oh ironie, nu op het festivalconferentie in Slovenië. Een festival van festivalsteden. Kon hier niet zijn, maar heeft een videoboodschap gemaakt. Oh, dus je gaat beskypen? Nee, ga niet beskypen, zeg. Ben je betoeterd? Dus hier is Sjoerd Feitsma, de wethouder, die, zoals we zien, in een geweldig inspirerende ruimte staat, maar wel iets te vertellen heeft. Hoi, goedenavond. Fijn dat jullie vanavond bij elkaar zitten bij Open Up om met elkaar te praten over festivals en de waarde van festivals. Ik ben op dit moment in Ljubljana bij de EFA, de European Festival Association. En daar hebben we het eigenlijk over precies hetzelfde. Namelijk de sociaal-maatschappelijke waarde van festivals, maar ook de innovatiekracht van festivals. En natuurlijk de artistieke waarde van festivals. Hoe zorg je dat je met festivals je regio aantrekkelijker maakt voor kunstenaars? Daar komt het eigenlijk op neer. Dus ik ben heel blij dat jullie in Leeuwarden precies hetzelfde onderwerp hebben. Ik ben zelf ontzettend trots op de festivals die we in Leeuwarden hebben. In de binnenstad, bij de Oldenhoven, maar bijvoorbeeld ook in de Groene Ster. InnoFest is een heel mooi voorbeeld van hoe start-ups in verbinding worden gebracht met mogelijke marktpartijen. Het is gewoon pure economie. Maar ook sociaal-maatschappelijk, de vrijwilligersinitiatieven die er zijn, maar ook de bezoekersarrangementen die bestaan. En waarbij bijvoorbeeld nieuwe Nederlanders, vluchtelingen van een paar jaar geleden, meedraaien op een festival. En op die manier nieuwe mensen leren kennen in Leeuwarden. Hartstikke belangrijk, daar ben ik heel trots op. En die festivals zouden natuurlijk niet mogelijk zijn geweest zonder honderden vrijwilligers per festival. En misschien is het wel een leuk idee om vanaf 2018 of misschien 2019 een soort vrijwilliger van het jaar te introduceren. Moeten we even kijken hoe we dat gaan doen en of dat dit jaar al lukt. Maar het is denk ik wel inspirerend ook voor andere mensen die bezig zijn met festivals. Ik ben heel erg benieuwd hoe de avond verloopt. Ik moet straks het congres weer in hier, maar ik wens jullie een hele fijne avond. En ik denk dat ik via Jacco of iemand anders nog wel een mooie terugkoppeling krijg. Veel plezier. Nou, bedankt Sjoerd Feitsma daar in Slovenië. Ja, ik hoor even nieuws. Hij durft het niet helemaal hard te zeggen, maar een award elk jaar aan het eind van het festivalseizoen voor de vrijwilliger van het jaar. Is dat een leuk idee? Volgens mij is elke vrijwilliger de vrijwilliger van het jaar. Nee. Onderscheid maken. Maar zou iemand dan symbool kunnen staan voor al die andere vrijwilligers? Of zeggen we, steek het geld liever in het grote festival vrijwilligersfeest? Dat is best wel dat klinkt als dat is best wel lastig om te doen. Goed. Om dat goed te doen, want welke vrijwilligers gaan dat dan weer draaien? Dus dan ook weer wel de vraag. Ja, natuurlijk. Nou, misschien de mensen volgens mij moet je heel veel vrijwilligersfeesten hebben. We hebben met het Friestraatfestival, dan kan gewoon alle vrijwilligers, die zien we daar altijd een feestje van. De opkomst is altijd minimaal. En dan hebben we gewoon zijn van, ja, we hadden het Friestraatfestival een redelijk groot netwerk met de festivals. En wie jouw alle vrijwilligers gewoon een ticket voor een festival naar keuze. Ja. Dus dan kunnen ze in een festival, kunnen ze werken en horen kunnen ze feesten. Cool. Paul. Ja, ik ben het toch een beetje dubbel over dit verhaal van Sjoerd. Ja. Feitsma dan. Ja, hij zit in Ljubljana op een congres, terwijl zeg maar, hier in Leeuwarden eigenlijk best wel veel problemen zijn rondom Leeuwarden festivals, waarvan, nou ja, ik kan niet alleen maar voor mezelf spreken, maar ik heb ook wel van andere festivals gehoord. De festivals het gevoel hebben dat er bij de gemeente Leeuwarden eigenlijk gewoon niks gedaan wordt om die problemen op te lossen. Of in ieder geval te weinig. Nou, Sjoerd, jullie hebben waarschijnlijk heel erg met de gemeente te maken en Sci-Fi ook, om in de Groene Ster het festival te kunnen organiseren. Weten waarschijnlijk al je wordt het Stichting Groene Ster Duurzaam. Oftewel een echtpaar. Enorm, hij had helemaal geen festivals meer in die Ster. Daarvoor gaan we naar de rugbank. Heb jij die ervaring ook dat de gemeente niet hard genoeg loopt, zoals Paul zegt? Nou, ja, dat is... Ik denk dat we in een eerder stadium samen met elkaar beter hadden moeten nadenken over hoe je dat helemaal inricht, zoals Rotterdam heeft gedaan. En kijk, niet hard lopen, dat is misschien, want ik denk niet dat er bij de gemeente ook maar één persoon werkt die denkt, nu gaan we de festivals even lekker tegenwerken. Zo gaat het natuurlijk niet. Iedereen doet gewoon zijn stinkende best. Alleen dat werkt nog niet lekker synchroon samen. En daarom botst het af en toe. En dus als je nu samen gaat nadenken om met een goed festivalbeleid te komen, zoals we bijvoorbeeld in Rotterdam doen, dan denk ik dat we daar heel goed uitkomen. En dat moet ook heel snel, want als je dat niet snel regelt, dan krijgen dus mensen die daar tegen gaan procederen nu gelijk, omdat het niet goed genoeg geregeld is. Ja, Wiebe, Sjoerd van al die buitenlandse bezoekers, hoe het net uitmaakt, Sci-Fi in Lauwert is of Grange, want ja, ze zijn toch al, kom ik al van heel 4. Maar is dat van je met een bepaald moment je zegt, nou door wat je net meer verhuis je weer ergens oors heen?
Ja, we zijn eigenlijk dus een continu van het oriënteren van wat is een oorplak, waar we meer welkom binnen. Maar als we meer welkom binnen, dan heb ik het heus net hoe de gemeente. Want wat uw ervaring met de gemeente die is best wel heel positief. En inderdaad, wat Sjoerd zei, ja, achteruit je een baar in komt. Maar ja. Goeie samenvatting. Ja, precies. Ja, maar inderdaad, op met terugwerken kracht, hier het inderdaad beter planmatig, planologisch in elkaar zitten we maar. Nou, dat is het nog net. Maar wij willen het gevoel dat we inderdaad mij de gemeente is maar wel zien kennen en wat een goede kaderstellingen van het terrein. Ja. Dus ja. De ervaring is ooit, maar waarom komen we op die vraag? Ja. Zoals ik er ooit van kennen. Nou net meer. Sci-fi is ondertussen al aardig verweven. Maar de Greenestière, wat ik al zei, de organisatie, die is nog al grotendeels lokaal. Dus dan, dat is de organisatie nee op toe gemaakt, want een Tom Vatma had ik een hekel om naar een grens te gaan. Ja. Ja, is dat voor jullie ook zo, Sjoerd? Jullie zeggen wij blijven kosten wat het kost, willen we op de Groene Ster blijven. Het kost wat het kost. Nee, maar jullie, Wiebe zegt, ja, maar eigenlijk is het nou al heel moeilijk om. Het vond het moeilijker die keuze omdat we je zagen aard binnen. Maar weet je, het is gewoon een van die kenmerken die net ook uit Rotterdam kwam. Geldt natuurlijk net zo hard voor hier. Je maakt een festival wat hier past met de mensen die hier zijn. Je moet graven waar je staat, zeg maar. En dus dat festival, dat hoort hier. En misschien dan kan het nog eens een keer 30 kilometer verderop. Maar kijk, welkom to the 30 DKV? Jongens, wat krijgen we nou? Ik schrik ervan. Waar schrik ik? Nou ja, zo struikel je in je eigen voorbeelden. Maar Heerenveen is ook een leuke stad. En als ze daar zeggen, welkom to the village, komen, nou, misschien dan wel, ja. Maar nee, dat is niet de bedoeling. Maar als het niet lukt, ja, dan ga je natuurlijk wel kijken. Dat is wel logisch. Maar dat is precies wat ik bedoel, ook met het ad hoc verhaal. Ik heb het gehad over de Bult 2 jaar terug. De verhalen rondom de Groene Ster zijn natuurlijk ook niet van vandaag of gisteren. Dus er is eigenlijk veel te laat. Het gaat niet om de mensen die op het moment dat er een probleem is of er moet iets geregeld worden, dan zijn de mensen bij de gemeente die allemaal goed aan het werk. Maar het gaat juist om dat planmatige, dat beleid, dat is er niet. En dat wordt ook maar steeds vooruitgeschoven. Door te zeggen, ja, dan gaan we na 2018, want dan gaat de wereld pas weer verder blijkbaar. Dan gaan we er naar kijken, weet je wel. Dus dat betekent dat er dan misschien in 2020 en 2021 als dat zo is, dan denk ik dat we wel een paar festivals minder hebben. Ja, dat denk ik ook, ja. Even Marianne Webbist, leven. Was even naar Tjeerd van Beckham. Tjeerd, jij kwam hier vanavond om je te informeren. Je hebt nu het verhaal uit Rotterdam gehoord. Nu de reactie hier van de festivals. Je beklemtoonde hoe belangrijk het is. Als je dit zo hoort, wat is jouw boodschap dan? Met die legacy-gedachte in het achterhoofd naar bestuurders, politici, mensen die beslissen. Zowel deze avond als de avond, of de dag die we meegemaakt hebben bij de provincie met festivals en het belang daarvan, onderstrepen dat iedereen vindt dat het een heel groot belang heeft. Rotterdam onderbouwt het helemaal goed. Dus wat ik hoor, met name van jou ook over de zorgen, ja, die deel ik. Je moet nu echt als we weer gaan met elkaar een goed festivalbeleid maken. Ruimtelijke ordening goed regelen. Want anders gaan er een paar afhaken de komende jaren. Die teren gewoon nu in. En de exploitaties komen gewoon niet rond. En je kan maar gedeeltelijk verplaatsen. Ik zie wel Friesland als één geheel. Maar je kan maar gedeeltelijk verplaatsen. Dus je moet wel met elkaar daarover over hebben. En dan heb je het helaas dat we met een aantal zaken achter de feiten aanlopen. Dat merken wij ook. Ik zeg als directeur van 2018, ik heb gehoord 2018 gaat het allemaal wel lukken. Ik maak me met name zorgen na 2018 of het echt nog wel allemaal zo makkelijk gaat gebeuren. En dat moet niet wachten. Dat moet echt voor deze zomer gewoon harde noten worden gekraakt. Nou, dat is nog 3 maanden succes daarmee. Blijf het op de kaart zetten. Maar ja, ik wil wel vooropstellen van het gros van festivals. We hebben een meiwerkje. En daar is de gemeente voor de gesprekspartner. Dus net culturele haastheid, net de provincie. Nee. En dat is wel de gesprekspartner erin. Ja. Ja. Zou het dan ik toewijs uit gemeente provincie misschien zeggen dat het de sterk stijgt en dat ze daarin meer samen oploeken, dus gemeente en provincie, in bijvoorbeeld festivalbeleid? Ja, is misschien goed. Sowieso denk ik, als je kijkt naar de festivals in Friesland nu, in ieder geval deze hier, en 7, 8 jaar geleden, dan zijn ze gewoon groter geworden, met meer internationale uitstraling, professioneler georganiseerd. Dus dat mag je, dan is het slim om ook samen te kijken hoe je dat kan matchen vanuit de andere kant. En af en toe is een stukje regie over de provincie deel is kennen. Dat bijvoorbeeld een Sjoerd Vijsma een keer naar een Ellen Bruinslot van de gemeente die Zerkse deal, want het Groene Ster natuurlijk onder de gemeentegrens. En dat zij daar echt ietsje in budget van om die partijen bij elkaar te krijgen.
Nou, volle te waan, volle tips. Rotterdam, heel inspirerend verhaal. Waar wit, denken ze wel met ik zo'n club ha. Of met die kant op. Ik wil nog even meestal in de sale de Convention om Adjem Wolle eventueel een vraag te stellen. Ik in de hand omheen. Ja, Jere, Ian en der achter. Dus Marianne, was het eerst der achter gaan? Ja, hand nog even omhoog. Ja. Yes. Vertel. Nou, ik vroeg me af, in 2001 was Rotterdam culturele hoofdstad. En of iemand hier ook van Rotterdam Festivals een voorbeeld heeft van hoe dat toen is gegaan na dat jaar. Want daar kan Leeuwarden volgens mij heel veel van leren. Ja. Zullen we deze vraag even bewaren voor als je hem straks ziet bij de borrel? Dat is goed. Ja, want dat is vast een lang verhaal. Wat heel interessant is, maar bewaar hem even. Corine had hier een vraag. Echt even voor de heren hier. Corine. Ik ben Corine. Eigenlijk wil ik een compliment geven. Omdat ik het echt fantastisch vind om te zien hoe hier alles georganiseerd wordt. Ik ben 5 jaar geleden vanuit de Achterhoek hier komen wonen. Ik ken de Zwarte Cross. Ook een mooi festival vinden we zelf. Zeker. En ik vind het gewoon prachtig om te zien. En dit jaar ga ik voor het eerst naar Welcome to the Village. Maar ik dacht, misschien moet ik wel gewoon vrijwilliger worden. Is dat nog veel leuker? Leuk. Nou, fantastisch. Weer een vrijwilliger erbij. Je mag je melden bij Agen. Fantastisch. Nou, met dit compliment is eigenlijk een hele mooie afsluiter. Heren bedankt. We gaan aanstaan naar de quiz. Weet je, kaartjes winnen kunnen van Sci-Fi, Welcome to Village, Into the Grave en Promised Land. Oh, trouwens, wacht even. Mark van Promised Land, is die hier nog? Mark? Ja, Mark, is er nog nice Marianne, we gaan nog even naar Mark. Is er nog nieuws over de programmering van Promised Land? Want er zit iets groots aan te komen, heb ik gehoord. Hallo. Hoi. Nou, we hebben eigenlijk de volledige programmering al wel bekendgemaakt. Maar ik denk dat als wij met wat we nu hebben gedaan dit jaar... jeugdvertegenwoordiger, Kraantje Papi, Party Squad en nog wat grote hardstyle-artiesten... En Marco V als echt wel headline is. Met allemaal albums, releases en dat soort dingen dit jaar. Denk ik wel dat wij een grote slag hebben geslagen, ook internationaal. En klopt het dat jullie nog ergens mee bezig zijn? Dat is Daarvoor is Groenster Open Air. Ja. En dan hebben we ondertussen nog Pink Floyd Project en Queen Mania, maar dat is eigenlijk een beetje het warming-up voor de grote internationale. Aha, dus de tijd ervoor. Ja, dan hebben we Groene Ster Open Air. En daar komt nog iets groots. Ja, alleen dat kan ik nu helaas nog niet heb je net nog gewhatsappt met Mojo? Nee. Oh. Helaas. Misschien zo'n Favi worden uitslag van Mojo krijgen, maar dat is... Helaas. Nou, dus dames en heren, er komt nog groot nieuws aan voor Groene Ster Open Air. Hartelijk bedankt. Voordat we naar de quiz gaan, gaan we naar onze columnist van vanavond. En die staat bij Marianne. Yes, Silla Geurtsen, welkom. Ja, dankjewel. Columniste, waar kunnen mensen jou nog meer van kennen? Nou, dit is mijn eerste column hoor, dus ik ben niet echt columniste. Maar Spannend. Ja, spannend. Ik ben sinds een jaar of 20 hier lerares Nederlands in de stad. Dus bij verschillende scholen heb ik gewerkt. Dus misschien heb ik wel kinderen van jullie in de klas gehad. En daarnaast schrijf ik voor de Leeuwarden Krant recensies voor de cultuurpagina. En wat is jouw favoriete festival? Wil je Europa weten of Leeuwarden? Alles mag. Ja, één in Europa en 1 in Leeuwarden. Nou, ik ben 1 keer naar Roskilde geweest. Dat vond ik een magisch festival. Vooral ook omdat het heel lang duurt. En dat je er echt goed lekker in komt. En het wordt er eigenlijk niet donker. Dus dan ga je naar bed en is het dan weer licht. Want hoe lang duurt het? Nou, je kunt er een hele week heen. Net zoals met Seagate. Maar daar ben ik nog nooit geweest. Ja. En in Leeuwarden? Nou, ik heb 2 keer gevrijwilligd op Into the Grave. Dat vond ik een fantastische ervaring. En om naartoe te gaan en bandjes te luisteren, toch Welcome to the Village. Nou, hartstikke leuk. Ja. Ik zou zeggen, lees hem voor. Ja, zal ik doen. Silla Geurtsen. Ja. Jarenlang heb ik me vaak een beetje geschaamd als ik iemand vertelde waar ik woonde. Ik bedoel, Leeuwarden. Dat klonk toch niet echt spannend. Na 6 jaar studeren in Groningen vertrokken mijn vriendinnen onder meer naar China, Macau, Amerika en Amsterdam. Ik ging, omdat mijn moeder toen ziek was, weer in Leeuwarden wonen. Terug naar mijn geboortestad. Ik dronk in die jaren, ik heb het over 1996, met mijn vriendinnen wel eens wat in het Haarsmahuis. We gingen op stap in een kroeg hier op het streekje, maar ik weet niet meer hoe die heet. En we spraken voor onze kopjes thee af bij Café Wouters. Heel spannend vond ik het allemaal niet in Leeuwarden. Al snel daarna kreeg ik 2 kinderen en vervolgens verhuisde ik in 2001 naar het pittoreske dorpje Weidum, net onder de rook van deze stad.
Ik werkte parttime, ik deed het huishouden, ik speelde met mijn kinderen en ik probeerde zo goed en zo kwaad als dat ging te integreren in het dorp. Eind 2002 belandde ik bij mijn huisarts. Oververmoeid, iets wat uitgeblust, torenhoge ontstekingswaarden, kortom ziek. Ik moest dus van hem ziek melden tot de zomer. Ik moest dingen doen waar ik energie van kreeg. Maar ik had vooral nergens zin in. In juni 2003 speelde mijn toenmalige lievelingsband, dat was Counting Crows toen, op Pinkpop. Hoewel ik nog in de ziektewet zat, ging ik toch maar mee. Voor het eerst naar zo'n festival, op mijn 31ste. Het concert van Counting Crows was wel leuk. De leden van Frisian Party Zone waren behoorlijk dronken gezelschap. 4 dagen niet douchen, want we stonden op een illegale parkeerplaats met de bus, was vooral heel erg wennen. Op zondag stond ik in het voorste vak bij Queens of the Stone Age. In ieder geval met mijn broer, die zit daar. Soms vragen mensen naar een belangrijke gebeurtenis in je leven. Een life-changing moment. Tijdens dat concert voelde ik opeens letterlijk dat mijn bloed weer ging stromen. Ik voelde opeens waar ik energie van kreeg. Dat was van naar concerten gaan, festivals aflopen. Ik begreep na een half jaar de boodschap van mijn huisarts. Ik moest er zelf wat van maken van het leven. En dat terwijl ik eigenlijk nog nooit van Queens of the Stone Age gehoord had. Ik sprak toen vaker af met mijn vriendinnen van muziekfora om naar concerten in de Melkweg en in Paradiso te gaan. Ik ging de Nederlandse popmuziek beter volgen. Ik solliciteerde een paar jaar later als recensent popmuziek bij de Leeuwarden Krant. Ik sloot me er daarna aan bij het door Sjoerd en Paul, ze zitten daar, doorgestarte 3 voor 12 Friesland. En ik ging zeer regelmatig naar Lowlands, Roskilde, Rock am Ring en Hurricane. Er werden in die jaren veel kinderen gemaakt in de tenten naast me. Kennissen belanden bewusteloos op de EHBO. Er gingen diverse relaties kapot, onder andere die van mezelf. Er ontstonden diepe vriendschappen die tot op de dag van vandaag voortduren. Er dronken mensen moedermelk wodka. Ik deed mee aan het WK spoelbakduiken. Ik viel in slaap tijdens een concert van Slayer. Daar zijn foto's van. Ja. We keken een dag geen bandjes, maar dompelden ons onder in de randprogrammering. Met 2 diclofenac ging ik toch springen tijdens het optreden van Kaiser Chiefs. Niet verstandig. En er werden veel bekertjes verzameld aan de vlaggenstok van die Frisian Party Zones. En ieder festival dacht ik wel even terug aan dat ene moment op Pinkpop 2003. Ondertussen veranderde het popklimaat in Leeuwarden langzaam maar zeker. Asterix, Welcome to the Village, Neushoorn, Into the Grave. Bijna ieder weekend in de zomer is er wel een festival in Leeuwarden. Van een handwerkfestival tot een eetfestijn. De stad bruist. In de week voor de opening van Leeuwarden Friesland 2018 hoorde ik iemand zeggen: het lijkt wel alsof de Elfstedentocht morgen gereden wordt. Leeuwarden is niet meer de stad uit mijn jeugd en mijn na-studiejaren. Leeuwarden is met al zijn festivals nu een aanjager. En aangezien festivals voor levensveranderende ervaringen kunnen zorgen, dat weet ik, nemen we nu onze puberende kinderen mee naar juist festivals. Hun blikken tijdens het optreden van Justin Bieber vorig jaar op Pinkpop, zo slecht als iedereen zei dat hij was hij niet, zal ik echt nooit vergeten. En deze zomer zijn we er met z'n allen bij op Welcome to the Village. Ja, Silla Geurtsen, hartelijk dank. En de heren maken plaats. En dames en heren, hier gaan we met een grote quiz. Eindelijk zeggen mensen. Gaat u naar de website kahoot.it, Kahootit, en vul daarin de code 3095150. Nee, u kunt het daar nog nalezen, hè? Daar komen ze. Ja, rustig maar. Ik wacht wel even hoor. Ja, u geeft een naam op. Oh, wat leuk. Zometeen gaat het niet alleen om of u het juiste antwoord geeft. Het gaat er ook om hoe snel u het juiste antwoord geeft. Kijk eens. Ah, dat zijn mooi wat spelers, zeg. Goed zo. Kunnen we al?
Wie wacht er nog? Is iedereen zover? Ja, Silla. Nou, mensen, we gaan beginnen met de quiz. Waar is mijn... Ja, kijk. Are you ready? Daar gaat hij, dames en heren. Wanneer stond Slayer op Into the Grave? U heeft nog 14 seconden. 9, 8. Ja, we spelen nu. U moet er nu bij zijn. Kijk eens. Oh, ja. Nou, en wat betekent dat? Voor de tussenstand gaan we eens even kijken. Dat betekent Grapjas op 1. Wie is dat? Kijk eens daarachter, Grapjas. Maar Stef er al vrij snel achter en Maria ook. Dames en heren, we gaan naar de volgende vraag. Welk festival heeft een patatverbod? Stom. Welk festival heeft een patatverbod? Stom. Zes seconden. En de tijd is voorbij. Het was Welcome to the Village. Een patatverbod. Zelfs geen biologisch ingezegende patat. Goed, Grapjas nog steeds op 1, gevolgd door Silla. Dan Adam S. of Adams, Danny G. en Jesse. We gaan gauw. Je ziet hoe snel de top kan veranderen. Dames en heren, zorg dat je net zulke snelle vingers hebt als Grapjas. We gaan naar de volgende vraag. Hoe heet het helaas verdwenen festivalterrein? Heet dat de Krater? Heet dat de Terp? Heet dat de Steenpuist? Of heet dat de Bult? Deze gaat snel, zeg. Hoe heet dat verdwenen festivalterrein? Ja, het is al een paar keer ter sprake gekomen natuurlijk. En ja, nou, er waren toch nog 4 mensen die het fout hadden. En zelfs 1 iemand koos voor de Steenpuist. Wat betekent dat voor de tussenstand? Nog steeds Grapjas op 1. Maar Silla nog steeds erachteraan. Danny G. komt omhoog. Adams en Pumpernickel is nu ook bezig. Dames en heren, we gaan naar de volgende vraag. Wie zijn er tegen alles? Is dat Groene Ster Zuurzaam, Groene Ster Duurzaam? Is dat het Froskepolen Bevrijdingsfront of de Leeuwarder Courant? Wie zijn er tegen alles? Een moeilijke dit keer, een hele moeilijke. Kijk eens aan. Juist. Ah, nog 3 mensen de Leeuwarder Courant geantwoord. You know who you are. Dames en heren, wat betekent dat voor de tussenstand? Grapjas nog steeds op 1, Silla op 2, Pumpernickel komt omhoog. Jesse en Jon doen opeens ook mee. We gaan naar de volgende vraag. Welk festival heeft de meeste bezoekers? Het Bevrijdingsfestival, Sci-Fi, Into the Grave of Promised Land? Welke is dat, dames en heren? Nog 1 iemand moet antwoorden. Ja, daar zijn ze. De bovenste foto is niet van dat festival. We hebben gewoon gegoogeld op People. Kijk eens aan. Juist. Het Bevrijdingsfestival heeft absoluut de meeste bezoekers. Ja. 8 mensen hadden dat goed. Wat betekent dat? Ja, Pumpernickel en Maarten en Erwin. Een Grapjas zakt naar beneden. Goed, dames en heren. Dan gaan we verder met de volgende vraag. 4 players. Er waren 4 mensen die hadden 3 achter elkaar goed en nu fout. We gaan naar de volgende vraag. De ene laatste vraag. Welk festival heeft een reunie op 5 mei aanstaande? Is dat City Rock, Kadepop, Woordrock of Woodstock? City Rock, Kadepop, Woordrock of Woodstock? Welk festival heeft een reunie op 5 mei aanstaande? Tijdens het Bevrijdingsfestival. Niet in Zeeland trouwens. Niet in Zeeland. Geen idee waarom dat daar staat. Verneukeratief, maar toch. Juist, het was Woordrock. 28 mensen hadden dat goed. Eens even kijken wat dat betekent voor de tussenstand. Pumpernickel. Wie is Pumpernickel? Sjoerd Bootsma, nota bene. Nou, wat zou jij blij zijn dat je gratis naar Welcome to the Village mag. Want anders vind je het de investering niet waard, natuurlijk. Nee. Eens even kijken. Ja, namens hier nou de laatste vraag.
Zowel Maarten als Silla maken nog kans. En John en Jesse ook, als ze heel snel antwoorden. Dus daar komt hij. Wie heeft er een festivalloopje? Wie heeft er een festivalloopje? Was dat Eugène Leeman, Sjoerd Bootsma, Fert Kronen of Agen Dijkstra? Wie heeft er een festivalloopje? Juist. Nou, 40 mensen hadden dat goed. Nou, daar komt hij. Daar komt hij. Ja, wie wordt de winnaar? Het zou toch niet Sjoerd Bootsma zijn? Dan moet hij het weggeven, hoor. We gaan naar de uitslag. Het podium. 1, ja, Pumpernickel. Nou, Sjoerd, aan wie ga jij dat weggeven? Degene die als laatste is geëindigd. Oh, wauw. Dat is zo'n goed plan. Hoe ga ik dat zien? Get results. Ja, wie is als laatste geëindigd? Eens even kijken hoor, of ik dat zo kan zien. In een bestand. Ik krijg hier een Excel-bestand. Ja, staat het hierin? Eens even kijken. Final scores, ja. Onderaan, Mully. Wie is Mully? Mully. Heeft hij thuis meegespeeld? Ja, daar hebben we niks aan. Die moet hier zijn. Pieter. Wie is Pieter? Wie heeft meegespeeld onder de naam Pieter? Nee. Wie heeft meegespeeld onder de naam FB? Oh, 0 punten. Oké. Wie was Amon? Ja. Nou, hier. Kijk eens. Gefeliciteerd. Met de prijs. Nou, Sjoerd, dat heerlijk evangelisch van je. De laatsten zullen de eersten zijn. Nou, zo zie je maar weer. Iedereen doet mee, iedereen maakt kans. Dames en heren, hartelijk bedankt voor je komst. Ik denk dat we mij zien, u allen concluderen kunnen dat festivals een hele hoop budgetten van Lauwert en van Friesland. Zowel voor de mensen die ter werk en vrijwilligerswerk gaan, met z'n invulling vinden van hun leven, die ze oors misschien net vinden, tot en mij de economische impact en de sociale impact die de festivals hebben. En natuurlijk gewoon de willen van de afterparty die we ervan hebben. Echt belangrijk. Dat hoort in, maar er is takkelijk zijn, lid het beter organiseren voor de toekomst. Ik naar 2018 en daar is Rotterdam een enorm inspirerend voorbeeld van. Alle gasten hartelijk bedankt, Jim hartstikke bedankt. En nu beginnen we dus on de afterparty, want wij draaien nog even lekker terug met Snoet en Smoel aan de wheels van Steel. Neem nog een biertje en bedankt al je. Goodbye.